Ik heropen de vergadering. Ik wil aan de journalisten vragen om ook weer hun andere positie in te nemen, waarvoor dank. En aan de leden vragen om ook hun plaats weer in te nemen. Aan de orde is het debat over het eindverslag van de informateur. En voordat ik begin en iedereen welkom heet, geef ik eerst even het woord aan de heer Klaver van GroenLinks. Ja, voorzitter, dank. Ik had een vraag via u aan de informateur. We hebben met 9 partijen vorige week aan tafel gezeten. Er zijn ook nog 2 stukken uitgedeeld aan tafel. En ik zou willen vragen of deze stukken naar de Kamer gestuurd zouden kunnen worden. Ik vind 9 partijen hebben daar aan tafel gezeten. Dat is ongeveer de helft van deze Kamer. Dus ik denk dat het goed is dat de andere helft van de Kamer ook de kans krijgt om daar kennis van te nemen. Kijk even naar de informateur of dat geregeld kan worden. Ja? Moet hem denk ik. Ja. Op een verkeerde. Ingedrukt houden, hoor ik hier. Ja. Ik heb een non-paper voor ogen. Waar het gaat over de financiën. Dat is een van de stukken waar de heer Klaver, neem ik aan, op doelt. En het andere stuk. De heer Klaver? Het andere stuk waren de varianten van hoe er samengewerkt zou kunnen worden. Ja. Oh, maar het financiële stuk is een non-paper. En het stuk met de varianten, dat is een paper. Dus u kunt wat mij betreft beide stukken toegestuurd krijgen onder die kanttekening. Dat is fijn. Mevrouw Kaag, ja, gaat uw gang. Een exegese over paper en non-paper, maar het halve A4'tje ter verduidelijking. Het halve A4'tje was even punten uitgewerkt zoals mondeling besproken. Dus er is geen verschil in status wat dat betreft. Ja. Het was een toelichting op wat mondeling was voorgelegd als opties. Nou, en volgens mij heeft de informateur aangegeven dat de stukken verspreid worden. En het is fijn als dat vandaag nog kan gedurende het debat. Wat ik al zei, aan de orde is het debat over het eindverslag van de informateur. Ik heet de heer Remkes van harte welkom, de Kamerleden, de mensen op de publieke tribune en de kijkers thuis. Voordat we overgaan, wijs ik wellicht ten overvloede op dat het doel van dit debat is om een volgende stap te kunnen zetten in de formatie. Ik wil met u afspreken 6 vragen en of opmerkingen. Hè, dus wat u ermee doet, maar gewoon 6 momenten die u heeft, die u zelf kan inzetten. Dat is exclusief de feitelijke vragen die gesteld kunnen worden aan de informateur die hier aanwezig is om inlichtingen te geven. Ja, de heer Wilders. Ik hoop niet dat dit een van mijn 6 is, maar uw inleiding klopt niet helemaal. Het formeel is niet de bedoeling om een stap verder te zetten in de formatie. Daar moeten moties over ingediend, er moet nog worden over gestemd. Sommige partijen willen verkiezingen. Dus volgens mij is het debat formeel over het verslag van de formateur en niet wat u ervan maakt. Ja, de heer Asserkan, denk. Ja, voorzitter, ik sluit me daarbij aan, maar ik wil ook graag opgemerkt hebben als punt van orde dat we elke keer voorafgaand aan het zoveelste formatiedebat in de krant lezen wat onze volgende stap al is. We zullen zien dat in de eerste termijn van de zijde van de VVD verteld gaat worden dat er 2 nieuwe formateurs worden aangewezen en dan is het een beetje tekenen bij het kruisje. Ja. Dus ik denk dat we er eens een debat over moeten hebben en ik zou de partij ook willen aansporen om dat gewoon niet te lekken. Ja, ik wil eerlijk gezegd het verzoek van de heer Asscher of de oproep wel delen dat het niet fijn is om elke keer informateurs in de krant te lezen. Ik denk dat dat een gedeelde frustratie van ons als Kamer is. En de opmerking van de heer Wilders als het gaat, die klopt hè, feitelijk, van het gaat om wel een stap te zetten. En welke kant dat opgaat is natuurlijk afhankelijk van het debat in de Kamer. Dus dat deel ik helemaal. Dan geef ik allereerst het woord aan mevrouw Hermans van de VVD voor haar bijdrage. Dank u wel. Eindelijk, hè. Zijn wat termen en kwalificaties die ik de afgelopen dagen veel gehoord heb en die wij waarschijnlijk allemaal veel gehoord hebben als het gaat over de formatie. En dat begrijp ik ook, want het heeft lang geduurd. Het heeft lang geduurd voordat we bij het debat deze stap in de formatie zijn aanbeland. En ook mijn fractie, ook de VVD, heeft daar natuurlijk een aandeel in gehad. Maar we kunnen vandaag wel een belangrijke stap zetten. En meneer Asscher heeft gelijk, we debatteren over het verslag van de informateur.
En wat de VVD-fractie betreft zetten we daarna ook een volgende belangrijke stap. En ik ben ook opgelucht dat we die stap kunnen zetten, dat we door kunnen. Voorzitter, ik wil de informateur graag bedanken voor zijn werk de afgelopen weken. Voor de vele gesprekken die hij gevoerd heeft en het geduld dat hij in die gesprekken betracht heeft. En er ligt nu een advies, een helder advies, om te gaan onderzoeken of er een kabinet gevormd kan worden tussen VVD, D66, CDA en de ChristenUnie. En voorzitter, in tweede termijn zal ik een motie indienen, maar ik zal nu al wel vast aangeven dat de VVD als informateur zou willen aandragen voor die volgende fase de heer Johan Remkes. Dank u wel. Ik kijk even naar de heer Wilders van de PVV. Nou, voorzitter, inderdaad, dan zijn we al klaar met het debat. Er wordt nu even gezegd wat een meerderheid gaat doen. Maar ik zou er toch nog even een punt van willen maken. Want ik heb hier een citaat voor me van de minister-president, de heer Rutte, van 15 januari van dit jaar toen het kabinet aftrad. En hij zei toen, en ik citeer, met dit besluit van vandaag wil het kabinet recht doen aan al die ouders aan wie ongekend onrecht is aangedaan. Einde citaat. En nu zijn we 9 maanden verder. En nu besluit u waarschijnlijk, althans dat wordt uw motie, om gewoon met dezelfde coalitie die al die ellende heeft veroorzaakt met de toeslagenaffaire, om daar gewoon mee door te gaan. En snapt mevrouw Hermans, mevrouw de voorzitter, via u, snapt mevrouw Hermans dat mensen daar thuis helemaal niets van snappen. Dat diezelfde bende of diezelfde club of diezelfde mensen die verantwoordelijk zijn voor al die ellende van de toeslagenaffaire, dat die gewoon na 9 maanden elkaar verrotte vis uitmaken, dat die gewoon doorgaan nu. Dat die nou gewoon doorgaat regeren. Dat u ze recht in het gezicht spuugt. Dat u zegt van nou, we hebben er allemaal niks mee te maken, we traden toen af, maar we gaan gewoon door met dezelfde club. Misschien een paar andere mensen, maar met dezelfde mensen die toen zijn afgetreden. Hoe durft u dat te doen? Mevrouw Hermans. Voorzitter, de kinderopvangtoeslagaffaire is een vreselijke affaire. En daar heeft het huidige demissionaire kabinet in januari de verantwoordelijkheid voor genomen door op te stappen. Door het leed dat deze mensen over een hele lange periode is aangedaan. En dat kunnen we niet zomaar goed maken, anders dan alles op alles zetten in deze tijd, in de tijd dat er onderhandeld wordt, maar ook door een nieuw kabinet om het leed te verzachten. En ook hier zeg ik weer het woord compenseren. We hebben er in de APB veel over gesproken. Doet daar geen recht aan. Dus daarom kies ik bewust de woorden het leed verzachten. Tegelijkertijd hebben er op 17 maart verkiezingen plaatsgevonden. En daar heeft de kiezer gesproken. En daar is een uitslag uitgekomen. En er gaan nu 4 partijen formeren die met elkaar een meerderheid vormen. En die ongelooflijk ambitieus zijn. En de energie hebben om met een ambitieuze agenda de grote vragen van de toekomst aan te pakken. En ja, daar hoort ook het verder afhandelen van de kinderopvangtoeslag. Affaire bij. De heer Wilders. Mevrouw de voorzitter, als u dat had gewild, dan had u dat meteen na de verkiezingen gedaan. Dan was u meteen, hoe fout het ook was, bij elkaar gezet, maar dat heeft u niet gedaan. U wilde iets heel anders, u wilde wat anders, mevrouw Kaag wilde om links. U gaat nou met elkaar omdat er niets anders is en er anders verkiezingen komen. Dat is niet voor het landsbelang, dat is niet voor Nederland, dat is omdat sommige partijen bang zijn om de kiezer te zien. Maar dat is geen antwoord op mijn vraag. Wat zegt u tegen? Ik heb hier een mevrouw, een slachtoffer van die toeslagenaffaire, die zegt letterlijk, mevrouw de voorzitter, dat zij dat voelde toen ze het hoorde, dat de 4 partijen, CDA, VVD, D66 en ChristenUnie opnieuw voor een 4e kabinet Rutte gingen, dat ze dat voelde als een mes in haar rug. Dat de mensen die die ellende hebben veroorzaakt gewoon doorgaan alsof er niks aan de hand is. En niet alleen de mensen van de toeslagenaffaire. Maar wat moet Nederland nou verwachten? Krijgen we nou gewoon hetzelfde beleid opnieuw? Krijgen we nou dezelfde partijen met weer meer klimaat en weer meer immigratie en weer meer gewoon hetzelfde opnieuw? Waarvoor hebben we dan de verkiezingen gehad? Nogmaals, mevrouw de voorzitter, wat zegt u tegen de mensen thuis die denken we zijn straal voor de gek gehouden? Ze zijn afgetreden vanwege de toeslagenaffaire en dezelfde partijen, vaak zelfs dezelfde mensen, meneer Rutte, meneer Kaag, mevrouw Kaag, allemaal komen ze één voor één weer terug. Dat kan toch niet? Mevrouw Hermans. Voorzitter, voor de slachtoffers van de toeslagenaffaire kan ik me voorstellen dat het heel ingewikkeld wordt dat wij, dat de partijen die nu een kabinet gaan vormen, maar sowieso de politiek, het vertrouwen terugwinnen van deze groep, dat dat een
ongelooflijk ingewikkelde taak wordt. Maar ik voel me wel gemotiveerd en verantwoordelijk om daar alles aan te doen. Tegelijkertijd is er een verkiezingsuitslag van 17 maart. En ja, 17 maart en het is vandaag 5 oktober uit mijn hoofd. Dus dat is ruim een half jaar geleden. Dus volgens mij zit Nederland ook te wachten op daden hier vanuit Den Haag. Op de volgende stap in de formatie die ja te lang geduurd heeft. En ja, daar hebben wij ook een verantwoordelijkheid in. Maar nu vandaag kunnen we die volgende stap zetten. En dat vind ik ontzettend belangrijk voor al die vragen die voorliggen. De heer Wilders. Voorzitter, tenslotte zeg ik tegen de mevrouw van de VVD, mevrouw Hermans, niemand zit op u te wachten. Niemand zit op u te wachten. 29% van de Nederlanders vindt een voortzetting van het huidige coalitie een goed idee. Dat VVD, CDA, D66, ChristenUnie doorgaat, vindt nog niet 1 op de 3 Nederlanders een goed idee. Nederlanders zitten niet op u te wachten. De partijen van mevrouw Kaag, D66 en de partij CDA hebben 17 zetels verloren ten opzichte van maart. Er is geen draagvlak meer voor het CDA. D66 kachelt achteruit in de peilingen. En maar nog niet 1 op de 3 mensen wil uw kabinet. Ze willen dat niet. Ze zien dat u fout heeft gemaakt. Dat u verantwoordelijk bent geweest voor die toeslagenaffaire. En ze vinden het abject. Ze vinden het abject dat u gewoon doorgaat alsof er niets aan de hand is. En u heeft nu antwoorden. Heeft u niet 1 ding kunnen noemen wat er verandert? We krijgen gewoon weer Rutte. We krijgen gewoon weer Kaag. We krijgen gewoon weer dezelfde mensen die die toeslagenaffaire hebben gedaan en er verandert helemaal niets in Nederland. U spuugt de mensen recht in hun gezicht. Mevrouw Hermans. Voorzitter, vlak voor de APB kwam er een onderzoek uit dat het vertrouwen in de politiek gekelderd is. En van een voldoende naar een onvoldoende. En dat gebeurd is in de afgelopen maanden, in maanden waarin wij hier in Den Haag veel met onszelf bezig zijn geweest, dat begrijp ik. Maar dat motiveert extra om keihard aan het werk te gaan, om alles eraan te doen om dat vertrouwen terug te winnen. Dat niet van de een op de andere dag gaat, dat begrijp ik ook. Maar deze 4 partijen, laat ik in elk geval voor de VVD spreken, wij zijn enorm gemotiveerd en hebben de energie om met deze 4 partijen aan de slag te gaan, om tot een regeerakkoord te komen, om de grote problemen waar dit land voor staat aan te pakken. En dan is het straks aan u, aan fracties hier in de Kamer, maar ook aan mensen thuis, om te beoordelen of wij daarin geslaagd zijn. Maar wij zijn in elk geval enorm gemotiveerd om daarmee aan het werk te gaan. Dank u wel. Mevrouw Marijnissen van de SP en dan de heer Assekan van Denk. Dank, voorzitter. Ja, doorgaand op het punt wat de heer Wilders maakt. Ik denk dat het vooral voor de ouders getroffen in het toeslagenschandaal verschrikkelijk is om nu te horen te krijgen dat dit kabinet, wat daarover is gevallen, van plan is om een doorstart te maken. Maar heel veel mensen in Nederland zullen niet begrijpen wat er nu daadwerkelijk gaat veranderen. We horen continu mooie praatjes over nieuw leiderschap, over de radicale ideeën die Mark Rutte zou hebben over een nieuwe bestuurscultuur. Maar als we alleen alweer vandaag het nieuws nemen, dat opnieuw om politieke redenen in datzelfde toeslagenschandaal informatie waar de Kamer meermaals om heeft gevraagd, die de Kamer had moeten hebben om haar werk goed te doen, dat die niet op tijd is gekomen en nog erger, dat op het moment dat de Kamer onder ede mensen hoort om wel de juiste informatie boven tafel te krijgen, niet daar de waarheid wordt gesproken. Dat blijkt uit het PwC-rapport. Let wel, het conceptrapport. De Kamer ook afgelopen weekend weer opnieuw. Waar de Kamer dit weekend opnieuw naar moest vragen, omdat het in de definitieve versie niet stond. Wat zegt dat dan voor mevrouw Hermans? En hoe kunt u dan uitleggen dat die nieuwe bestuurscultuur, ja, wanneer gaan we daar eigenlijk mee beginnen dan, zou ik willen vragen. Want vooralsnog is er nog niet mee begonnen, stellen we vast. Mevrouw Hermans. Voorzitter, de afwikkeling en de afhandeling en het verzachten van het leed voor alles wat er gebeurd is in de toeslagenaffaire, dat moet de hoogste prioriteit hebben, ook in van het huidige demissionaire kabinet en zal ook straks voor het nieuwe kabinet een heel belangrijk onderwerp zijn. Tegelijkertijd zijn er nog veel meer onderwerpen waar we mee aan de slag moeten en waar we een agenda voor moeten maken. En dat moet niet zomaar even een beetje een pleister plakken hier en daar zijn. Dat moet echt een ambitieuze agenda zijn. Daar gaan deze 4 partijen nu na vandaag over onderhandelen. Met dat regeerakkoord, met dat programma komen wij terug hier naar de Kamer. En is het aan ons om u te overtuigen van de ambitie die daaruit spreekt. Mevrouw Marijnissen. Ja, voorzitter, dit kan toch niet? We hebben het hele weekend naar mevrouw Van Huffelen moeten kijken op tv, die niet verder kwam. De staatssecretaris verantwoordelijk voor het oplossen van toeslagenschandaal en ervoor te zorgen dat die ouders recht wordt gedaan.
Het hele weekend hebben we op tv moeten horen vertellen dat ze eigenlijk geen flauw idee heeft wanneer een oplossing in zicht heeft. Dat het nog jaren, let wel, nog jaren kan gaan duren. Het enige wat die ouders te horen krijgen continu, nu ook weer van mevrouw Hermans, is: ja, we doen zo ontzettend ons best. Er wordt zo hard gewerkt. Nee, dat is dus ook niet eens waar. Want hieruit blijkt dus, het rapport wat vandaag is verschenen, dat ook de hoge pieven van de Belastingdienst die gehoord zijn onder Ede door de parlementaire ondervragingscommissie, dat die gewoon niet de waarheid hebben gesproken. En dat is op zich al heel ernstig. Maar nog veel erger is dat daardoor die ouders veel langer dan noodzakelijk in de ellende hebben gezeten. Dat is toch niet recht te praten? Dank u wel. Mevrouw Hermans. Ja, voorzitter, ik wil je wel twee dingen uit elkaar halen. Aan de ene kant de onderhandelingen die nu gaan starten voor een nieuw kabinet, voor een nieuwe agenda voor de komende jaren. En aan de andere kant alles wat er moet gebeuren, alles wat er moet worden gedaan om recht te doen aan wat deze ouders hebben meegemaakt. En volgens mij strijden mevrouw Marijnis en ik beide als Kamerlid in deze Kamer, of trekken we aan hetzelfde eind van touw, zo moet ik het formuleren. En als er een debat is volgende week of komende weken over de afhandeling van alles wat er loopt en wat er speelt, dan zult u ons net zo van het ik als u zelf vinden over dat zo snel als mogelijk moet gebeuren. Mevrouw Marijnissen. Ik begin me dat dus steeds meer af te vragen. Ik heb dat gevoel helemaal niet dat we allemaal aan dezelfde kant van touw staan te trekken, zoals mevrouw Hermans zegt. Sterker nog, ik noem net een concreet voorbeeld wat vandaag weer bekend wordt, dat de Kamer, die juist probeert een oplossing zo snel als mogelijk te realiseren, onze ideeën voor die oplossing in één dag worden steeds maar weer terzijde geschoven, dat die niet de informatie krijgt waar we om vragen. En als mevrouw Hermans dan zegt, ja, dat kan niet, als ze dat met mij eens is, is zij dan ook van mening dat er goed onderzocht moet worden hoe dit zit? En als hier niet de waarheid is gesproken, er ligt al een aangifte. Als je de Kamer niet juist onder ede de waarheid vertelt, dan is dat strafbaar. Vindt mevrouw Hermans dan ook dat de Kamer pal voor haar positie moet gaan staan? Of vindt mevrouw Hermans dat we dat kunnen laten passeren? Mevrouw Hermans. Voorzitter, volgens mij vindt er geregeld debat plaats met de demissionair staatssecretaris over het verloop en de voortgang van de afhandeling van de toeslagenaffaire. En daar vind ik dat de Kamer haar rol moet pakken in het tempo maken en het blijven doorvragen over waarom dingen niet gebeuren of langer duren dan van tevoren bedacht of gemeld. En aan de andere kant gaat er volgens mij ook nog een parlementaire enquête lopen naar deze affaire. En kunnen we daar ook nog een heleboel van de vragen gaan stellen of kunnen onderzocht worden die mevrouw Marijnissen hier stelt. Dank u wel. Dan de heer Asarkan van Denk. Ja, voorzitter. De leider hier, de fractievoorzitter van de VVD, zegt: ik zag met ledenogen toe hoe het vertrouwen daalde naar een onvoldoende 29% in dit kabinet. Nou, is dat gekomen omdat de leider van de VVD eerst hier heeft staan liegen? En toen moesten we een toneelstukje opvoeren met z'n allen om ervoor te zorgen dat die toch acceptabel was. Dat anderen toch met hem wilden samenwerken. En het andere deel waarom we de vertraging hebben opgelopen is omdat dat constructieve midden, voor zover dat bestaat, dat constructief midden lag met elkaar overhoop. Er werden over en weer werd er inderdaad voor rotte vis uitgemaakt. Welke verantwoordelijkheid neemt mevrouw Hermans voor die vertraging en voor het zakken van dat vertrouwen vanuit de Nederlanders die niet zien dat hun problemen opgelost worden? Mevrouw Hermans. Ja, voorzitter, volgens mij heb ik daar tijdens het debat twee weken geleden en ook net wat over gezegd. Ook de VVD heeft een aandeel in de trage kabinetsformatie tot nu toe. We hebben een aandeel, zijn daar ook deels verantwoordelijk voor. Dus die verantwoordelijkheid neem ik en die voel ik ook. Vandaar ook dat ik mij ook aangesproken voel door dat gekelderde vertrouwen. Tegelijkertijd kan ik dan twee dingen doen. Eén, daarin blijven hangen, naar dat lage cijfer blijven kijken of alles op alles zetten en keihard aan het werk gaan om dat vertrouwen terug te winnen. Zal dat makkelijk worden? Nee, dat denk ik niet. Ga ik er alles aan doen? Ja, daar kunt u op rekenen. De heer Asarkan. Ja, voorzitter, misschien begint dat gewoon eens met niet de Kamer verkeerd te informeren. Met het niet voorliegen. Met het geen leugens vertellen. Misschien moet u eens een goed gesprek hebben met uw leider. Want dat is wat ophoudt. Maar voorzitter, in januari beloofde dit kabinet een radicaal andere aanpak. En ik zou mevrouw Hermans willen vragen, kunt u nou eens drie dingen noemen waaruit die aanpak blijkt?
Mevrouw Hermans. Ja, voorzitter. In januari stuurde de Kamer een brief over... het kabinet een brief aan de Kamer... naar aanleiding van de kinderopvangtoeslagaffaire... en het rapport dat daarover verschenen was. Daarin is een heel aantal dingen geschetst, heeft het kabinet geschetst... waarmee ze aan de slag zouden gaan. En volgens mij hebben we daar 2 weken geleden ook met elkaar over geconcludeerd... dat dat niet allemaal even snel en even voortvarend gaat als we zouden willen. Dat deel ik met de heer Azarkan. Tegelijkertijd hebben we een discussie met elkaar over hoe willen we meer dualisme, meer debat tussen Kamer en kabinet. En daar heeft dit nieuwe kabinet een belangrijke opdracht in. Daar deze 4 partijen hebben daar ook een ambitie in om dat voor elkaar te gaan krijgen. Weten we al precies hoe dat eruit gaat zien? Nee. We willen allemaal een korte regeerakkoord, een regeerakkoord op hoofdlijnen. Hoe dat precies gaat uitpakken en gaat werken, dat zullen we moeten zien. Daar hebben we allemaal, alle 150, een verantwoordelijkheid in. De heer Azarkan. Ja, voorzitter, mijn vraag was welke 3 dingen nou vanaf 15 januari... toen het kabinet demissionair werd en eigenlijk een enorme kwalificatie naar beroep kreeg. Namelijk, er is ongekend onrecht aangedaan onder leiding van het kabinet... en zeker van minister Rutte, die er al 10 jaar zit. Er is ongekend onrecht aangedaan. En de vraag is wel, vind ik, is wat gebeurt er nu in daden? Niet in mooie woorden, want die geloof ik wel en die hoort iedereen... Maar de vraag is, wat is er nou in daden gebeurd? En noemt u er nou eens 3 waaruit blijkt dat er voortgang is geboekt? Mevrouw Hermans. Ja, voorzitter, de daden waar u naar vraagt zijn daden van het kabinet. En ik zou u willen vragen om die vraag ook aan het kabinet te stellen op een daarvoor geëigend moment. Als u de vraag aan mij stelt, zou ik willen verwijzen naar hoe we hier met elkaar het debat over de algemene politieke beschouwingen hebben gevoerd. En met elkaar gezocht hebben naar een samenwerking breed door de hele Kamer, met alle partijen die een constructieve bijdrage wilden leveren. Het debat op inhoud, het debat op alle onderwerpen wat voorbij kwam, dat is volgens mij hoe het hier moet. En dat we dan samen een voorstel voorleggen, of eigenlijk opleggen, zou je kunnen zeggen, aan het kabinet. Dat is, vind ik, een verandering en een vernieuwing waar we mee door moeten gaan. Kijk even naar de heer Omtzigt. Voorzitter, als 77 leden van deze Kamer een kabinet willen vormen, dan kunnen ze dat doen. Maar op 15 januari is dat kabinet gevallen. En sindsdien zijn er 45 gezinnen geholpen bij de commissie werkelijke schade van de 45.000. In dit tempo duurt het 500 jaar voordat dat klaar is. De Kamer vroeg om een staatscommissie over de rechtsstaat die geschonden was. Er is geen staatscommissie. De regering zegt ertoe, we hebben een regeringscommissaris die de archieven op orde gaat brengen, zodat we niet meer al die zwarte papieren krijgen of die 9.000 vernietigde dossiers van die mensen niet geholpen kunnen worden. Er is geen regeringscommissaris. De Kamer vroeg, willen een onderzoeksstandaard zodat de regering zichzelf niet meer onderzoekt? Afgelopen week kwam een briefje, dat gaan we niet doen. En bij het PwC-rapport zagen we wat voor een gevolg dat heeft. Alle beloftes die gedaan zijn vanaf 15 januari zijn niet nagekomen. En ik vraag de VVD, is er een belofte die ik gemist heb over de nieuwe bestuurscultuur die wel is nagekomen door dit kabinet? Mevrouw Hermans. Voorzitter, zoals ik net ook zei, de beloftes en toezeggingen die zijn gedaan in die brief waar de heer Omtzigt nu ook uit citeert, of hij noemt een aantal voorbeelden, toezeggingen die daar gedaan zijn, daarvan vindt ook de VVD-fractie dat die moeten worden nagekomen. En misschien niet zo expliciet in die brief opgeschreven, maar laat ik dan een eigen irritatie noemen. De beantwoording van Kamervragen, dat kan nog veel sneller in veel gevallen, maar b, ook veel concreter en explicieter. Hoe vaak moet je wel niet doorlezen, doorvragen, om tot het goede antwoord op de vraag te komen. Dus als het daar over vernieuwing, als het daar over meer dualisme gaat, dan vindt u mij geheel aan uw zijde. Dan komen we op wat dit kabinet, de 4 partijen die nu gaan onderhandelen, zullen ook gaan kijken naar een nieuwe bestuurstijl. En ik noemde net al het regeerakkoord op hoofdlijnen en een ministerraad die vervolgens met een regeerprogramma aan de slag gaat. En hoe dat er precies uit gaat zien, ik weet dat ook nog niet exact. Dat wordt een ontdekking die we met elkaar moeten gaan meemaken en gaan ontdekken. Maar volgens mij hoort dat ook bij het vernieuwen van de cultuur waar we alle 150 Kamerleden en straks de leden van het kabinet een verantwoordelijkheid en een rol in hebben. De heer Omtzigt. Voorzitter, ik heb heel veel wensen voor het nieuw kabinet en te veel voor mijn spreektijd zometeen. En die gaan over de wooncrisis, die gaan over een andere bestuurscultuur, die gaan inderdaad over een kort regeerakkoord. Dat snap ik.
Maar ik vraag gewoon, omdat we nu 9 maanden verder zijn, na de val van het kabinet, welke van die beloftes waargemaakt zijn. Ik heb hier een lijstje met 7 omhoog gehouden. Er waren nog 1 of 2 vanuit de Kamer. Ik heb 0 voorbeelden gehoord van wat het kabinet de afgelopen 8 maanden heeft waargemaakt. En waarom vind ik dat belangrijk om te benadrukken, voorzitter? Omdat precies dezelfde partijen een doorstart gaan maken, met overigens precies dezelfde partijleiders in het kabinet, wat buitengewoon onverstandig is, maar daar komen ze zelf achter. En dan hebben ze 9 maanden niks gedaan. Hoe kunnen we dan nieuwe beloftes krijgen, terwijl de oude beloftes, die plechtig gedaan waren, er is heel veel misgegaan, niet zijn nagekomen? Mevrouw Hermans. Ja, voorzitter, de heer Omtzigt stelt terechte vragen, maar die wil ik hem toch vragen aan het kabinet te stellen. Want ik sta hier als waarnemend fractievoorzitter van de VVD en ik vertel wat mijn ambitie is en hoe de VVD-fractie kijkt naar het nieuwe kabinet. Het kabinet dat nu moet gaan onderhandelen. En ik deel dus heel veel van de vragen die hij stelt. En ik heb zelf ook de ambitie dat we in die bestuurstijl en in die wisselwerking tussen kabinet en Kamer dingen verbeteren. Dank u wel. Ik geef het woord aan mevrouw Ouwehand van de Partij voor de Dieren. Ja, voorzitter, dank u wel. Ik begrijp dat we moeten geloven dat alles nieuw wordt. Nieuwe bestuurscultuur, we gaan alles beter doen. En dat gaan we regelen in de formatie. Ik begrijp niet zo goed waar de VVD-fractie zelf het vertrouwen vandaan haalt dat dat ook daadwerkelijk gaat gebeuren. En waarom de VVD-fractie denkt dat wij daar vertrouwen in hebben. Mevrouw Gelet Hermans. Op het optreden van het kabinet. Zowel toen het nog missionair was, als die hele periode daarna toen het demissionair was. Mevrouw Hermans. Ja, voorzitter. Dit doet me een beetje denken aan ons debat 2 weken geleden, waar we het ook over intenties hadden. En mijn motivatie en intentie is om hier in de komende jaren met de VVD-fractie, met de partijen in de coalitie, maar ook alle partijen in de oppositie, daar waar het lukt en daar waar het gaat met oppositiepartijen, ook een constructieve samenwerking aan te gaan. Juist omdat ik erin geloof dat we het hier samen moeten doen, met meer partijen dan alleen in de coalitie. En ik heb die ambitie, ik heb die energie om daarmee aan de slag te gaan. En het zal in de komende periode moeten blijken of wij u daarvan kunnen overtuigen. Want ik denk zo in een interruptiedebat komen u en ik er niet uit. Mevrouw Ouwehand. Nou ja, niet als je de hele tijd over intenties begint. Want volgens mij is mijn vraag heel valide. Ook gezien de cijfers dat burgers geen vertrouwen hebben in dit kabinet. Kijk, we moeten vaststellen dat dit kabinet onder de kwalificatiegrens heeft gezeten. Los van welke partij je ook bent als bewindspersoon. Als je een bewindspersoon bent, dan heb je te opereren binnen de grenzen van de rechtsstaat. Heeft het kabinet niet gedaan. In het toeslagenschandaal zijn burgers vermorzeld door de overheid. In het stikstofschandaal moest er een uitspraak van de rechter komen. En nog waren de bewindspersonen niet te porren om hun minimale kwalificatie te halen. Urgenda, zelfde verhaal. Het is geen snuffelstage, een kabinet vormen, dat je nog heel veel hulp van buitenaf hebt om te zorgen dat je doorkrijgt wat de bedoeling is. Dat je doorkrijgt, oké, dit is mijn taak en daar moet ik aan voldoen. En wat fijn dat de mensen van buitenaf nog een beetje helpen. Je moet zelfstandig de motivatie hebben om binnen de grenzen van de rechtsstaat te blijven. Dat heeft dit kabinet niet laten zien. En nu moeten wij geloven dat het in een formatiegesprekje ineens wel die omslag gaat maken. En dan vraag ik gewoon aan de VVD-fractie, waar halen zij zelf dat vertrouwen vandaan? En hoe haal je het in je hoofd om te denken dat wij dat hier kunnen vertrouwen? Mevrouw Hermans. Voorzitter, mevrouw Ouwehand noemt een aantal onderwerpen die de komende jaren voor het nieuwe kabinet, voor de politiek in het algemeen, de grote onderwerpen zijn. Het gaat over een betaalbaar huis. Het gaat over een perspectief voor boeren. Het gaat over een schone leefomgeving. Het gaat over het in stand houden van onze natuur hier in Nederland. En ja, dat zijn hele serieuze opgaven. En dat vraagt heel erg serieus werk van in eerste instantie om tot een goed regeerakkoord te komen. Goede mensen in het kabinet die daar een uitvoering gaan geven. En vervolgens aan ons, 150 leden van de Tweede Kamer, om dat scherp te controleren en met voorstellen te komen daar waar wij denken dat het beter en scherper kan. Mevrouw Ouwehand. Ja, voorzitter, tot slot. Dit gaat voorbij aan het fundamentele probleem. Als je niet bereid bent om te reflecteren
op de hele diepe betonrot die dit kabinet, en ook de voorgangers trouwens, en ook het kabinet Balkenende. Het is echt niet alleen maar de kabinetten Rutte. Maar als je toch moet constateren dat we geleid zijn door mensen die niet uit zichzelf aanvoelden dat het minimale dat je moet doen, de rechtsstaat respecteren, ook als dat politiek onwelgevallig is, stikstof, agenda, dan mag je toch verwachten dat als er opnieuw een beroep wordt gedaan op het vertrouwen van de Kamer, dat het nu allemaal anders gaat, dat je eerst constateert ze hebben ver onder de minimale ondergrens gepresteerd. En daar zullen we iets van moeten vinden, zullen we iets van moeten zeggen. En dan wil ik best geloven dat mevrouw Hermans goede intenties heeft dat we stappen vooruit gaan zetten. Maar als je dat niet eens wil erkennen, dan komen we toch nergens. Dan kan de burger toch geen vertrouwen hebben in de doorstart van nota bene datzelfde kabinet. Mevrouw Hermans. Ja, voorzitter. Mevrouw Ouwehand had het over reflectie. En volgens mij kunt u een heleboel dingen van de VVD zeggen, maar niet dat wij in de afgelopen jaren niet gereflecteerd hebben en in de verschillende debatten ook niet die reflecties met u gedeeld hebben. Die reflecties moeten vervolgens leiden tot acties en tot daden. Dat ben ik ook met mevrouw Ouwehand eens. En daar gaan wij de komende periode keihard mee aan de slag. Dank u wel. U vervolgt uw betoog. Ja, voorzitter. Vandaag, hopelijk na het debat vandaag, kunnen we de volgende stap zetten. En dat betekent inhoudelijk praten over de belangrijke onderwerpen die voor ons liggen. Ik noemde ze net al. Een betaalbaar huis, een schone omgeving, een perspectief voor boeren, veiligheid in je wijk, in de buurt, maar ook veiligheid van ons land in de wereld. En zo zijn er nog veel meer onderwerpen waar we mee aan de slag moeten. Er is kortom werk aan de winkel, dus laten we aan de slag gaan. Dank u wel. Dank u wel. Er is nog een interruptie van de heer Klaver van GroenLinks. Voorzitter, ik begrijp de collega's wel. Mevrouw Hermans doet alsof nu al het werk gaat beginnen in de formatie, maar we zijn al 7 maanden verder. 9 maanden sinds de val van het kabinet. En er zijn beloftes gedaan door de coalitie, door het kabinet, over alles wat er anders zou gaan gebeuren. En ik ben het met de heer Omtzigt eens. Er is nog weinig geleverd. Dus we beginnen niet op nul. En ook niet qua formatie. Er is namelijk deze zomer een document op hoofdlijnen opgeleverd. Door de VVD en D66. En mijn vraag aan mevrouw Hermans is, is dit ook het uitgangspunt voor de onderhandelingen die nu gaan starten? Mevrouw Hermans. Voorzitter, aan dat document is inderdaad afgelopen zomer gewerkt, hard gewerkt. Daar staat ook een aantal dingen overigens over bestuurscultuur en werkwijze in. En daar staan punten in, elementen in waar VVD en D66 het over eens zijn. Die vinden wij belangrijk. En die zouden wij graag uitgevoerd willen zien worden in de komende jaren. Maar we werken samen met andere partijen in een kabinet. En als je gaat onderhandelen, als je met elkaar gaat samenwerken, dan ga je daarover in gesprek en zul je compromissen moeten sluiten. Dus dat zal op sommige van die onderwerpen moeten gebeuren. Maar ja, u kunt in dat document wel lezen wat voor VVD en D66 belangrijk is en wat voor ons inzet zal zijn. De heer Klaver. Ja, voorzitter, dat vind ik belangrijk, omdat niet alles hoeft opnieuw uitgevonden te worden. Dus de beloften die zijn gedaan over meer transparantie, daar hoeft niet opnieuw over onderhandeld te worden, dat moet uitgevoerd worden. Hierover is gesproken en er is gezegd, dat was toen de afspraak die we als Kamer hadden, er wordt op de inhoud gewerkt en we kijken welke partijen daarbij kunnen aansluiten. Dus ik ga ervan uit dat dit het startpunt is van die gesprekken, dat er vanuit dit document wordt gewerkt. Want als dat niet zo is, zou mijn hele simpele vraag zijn, wat hebben jullie in vredesnaam die hele zomer met elkaar gedaan? Mevrouw Hermans. Ja, voorzitter, het onderwerp transparantie wat de heer Klaver noemt, dat is nou net volgens mij een onderwerp waar de 4 partijen het heel snel over eens zijn. Overigens met heel veel partijen hier in de Kamer. En verder heb ik net gezegd wat ik gezegd heb over het document. Het is waar VVD en D66 het over eens zijn, wat voor ons een belangrijk onderdeel van onze inzet in de onderhandelingen zal vormen. Dank u wel. Ik geef het woord aan de heer Eerdmans van JA21. Ja, ik vond het wel een goede vraag van de heer Klaver, want ik had hem zelf ook. Wat is nou de status hiervan? Hè? Want ik lees vanochtend in het AD dat er diverse VVD'ers anoniem uiteraard zeggen van we moeten er maar wat minder waarde aan hechten aan dat document van de zomer. Dus staat het nou nog 4 overeind? We hebben algemeen gezien hè, hoe links-progressief dat pamflet is. Dat is ook goed ontvangen ter linkerzijde, vandaar die vraag ook. Wij waren wat minder enthousiast. Ik denk dat het echt een D66-stuk is geworden. En blijft dat zo? Of zegt u nou bij de nader inzien, we zijn verlost van PvdA GroenLinks in het directe opzicht, in de nieuwe formatieronde. Zouden we dat pamflet overeind houden? Of zegt u van, daar kunnen we nog wel eens een boom over opzetten? Mevrouw Hermans. Ja, voorzitter, wat ik net al zei, het is een document
document waar VVD en D66 aan gewerkt hebben. Waar VVD en D66 zich in kunnen vinden. Waar ambities van onze beide partijen in staan. Maar we gaan nu samenwerken. We gaan een kabinet vormen met nog twee andere partijen. En volgens mij vormt de kern van een samenwerking ook dat je dan met z'n vieren in gesprek gaat over onderwerpen en richtingen daarbinnen die je belangrijk vindt. Volgens mij is de inzet van VVD en D66 op de onderwerpen die in elk geval in dat document behandeld zijn duidelijk. En we gaan daarover nu in gesprek met CDA en ChristenUnie. De heer Eertmans. Ja, echt helemaal niks zeggend voor mij dit antwoord, maar laat ik dan anders nog vragen. Ik vind het een beetje haaks staan op het verhaal van Remkes over het beknopte regeerakkoord. Dat pamflet, dat stuk van jullie is vrij intensief, kun je zeggen, vrij uitgebreid, behoorlijk lijvig. Hoe rijmt u dat dan als VVD met het eindoordeel van Remkes die zegt het moet echt een kort, beknopt regeerakkoord worden waar de Kamer nog heel veel over te zeggen heeft? Mevrouw Hermans. Ja, voorzitter, volgens mij heeft het een het ander niet uit te sluiten. Dit is een stuk wat VVD en D66 geschreven hebben. En vanaf, hopelijk na dit debat, gaan VVD, D66, CDA en ChristenUnie onderhandelen over een gezamenlijk regeerakkoord. En daar kunnen wij met z'n vieren nog van bepalen hoe lang en hoe dik dat moet worden. En onze gezamenlijke ambitie is dat dat een document op hoofdlijnen wordt. Dank u wel, mevrouw Hermans. Dan geef ik het woord aan mevrouw Kaag van D66. Uitgang. Mevrouw de voorzitter, voor ik begin richt ik graag het woord tot de heer Remkes naar aanleiding van berichten vorige week in de media. Ik heb hem hier vorige week direct over gebeld en ik heb het ook ingebracht in het gesprek vorige week woensdag met 9 partijen. En ik zeg ook hier in deze Kamer, ook via u, tegen de heer Remkes, de woorden zijn direct teruggenomen en ik vind dit zeer terecht. Ik wil dit formeel markeren. Dank u wel. Ik zie mevrouw Marijnissen van de SP met een vraag. Dank u. Ja. Dank u wel, voorzitter. Ja, over dit punt. Ik denk dat de opmerking van mevrouw Kaag terecht is. En ja, ik vind het vooral ook heel vervelend, want het heeft ook voor erg hoog gehalte van rol en achterklap. Maar het is wel iets wat natuurlijk vanuit D66 is gebeurd. Ik denk dat heel veel mensen thuis ook niet zoveel boeit. Ik bedoel, die zien liever dat wij hier over de woningnood praten dan over dit soort trieste praatjes. Maar het zegt wel wat mij betreft, over hoe je naar politiek kijkt en over hoe je politiek bedrijft. En nou ja, mevrouw K. heeft natuurlijk in de verkiezingscampagne meermaals die belofte gedaan rondom nieuw leiderschap. Nou, hoe verhoudt zich nou dit gedrag van D66 tot dat beloofde nieuwe leiderschap? Mevrouw Kaag. Nou, via u zeg ik tegen mevrouw Marijnissen, de woorden zijn direct teruggenomen en terecht. Ik heb direct gehandeld. Dat is ook onder de verantwoordelijke keuze die ik maak. En zoals ik zei, ik heb de heer Remkes direct gesproken. Ik heb het direct bij de 9 partijen, de helft van deze Kamer, ook weer benoemd. Ik heb het met de Kamervoorzitter ook besproken. Ik heb verantwoordelijkheid genomen, net zoals je ministers kunt aanspreken op woorden of handelingen van ambtenaren, kunt u mij daarop aanspreken. En ik hecht daarom ook dat ik deze woorden heb uitgesproken. Hoe het zich verhoudt, de woorden zijn teruggenomen. En zoals ik zei, het is zeer terecht dat ze direct zijn teruggenomen. Mevrouw Marijnissen. Ja, het is natuurlijk niet helemaal een antwoord op mijn vraag. Nog los van dat woorden terugnemen over het algemeen best wel lastig is. Want ze zijn uitgesproken. En ja, er waren 2 mensen van D66 natuurlijk in die onderhandelingsruimte aanwezig. Dus daarom is de vraag denk ik hier ook heel terecht. Ja, waar komt dat dan vandaan? En waarom doet D66 überhaupt zoiets? En als u grote woorden spreekt over nieuw leiderschap en u moet nu daar dan alweer op terugkomen en uw excuses aanbieden en woorden terugnemen, dat verhoudt zich toch niet tot elkaar? Mevrouw Kaag. Nou, ik denk dat de berichtgeving was zoals die is. En ik kan u verzekeren, het is nog de heer Jette of ikzelf heb daar iets mee te maken met de woorden die gesproken zijn. Maar belangrijker is dat ik verantwoordelijkheid neem voor al onze mensen en de woorden zijn teruggenomen. Ja. Dank u wel. Kijk, ja, mevrouw Marijnse, tot slot. Oké, dat is wel
lichtelijk bijzonder. Mijn informatie was altijd dat de onderhandelingsdelegatie van D66 bestond uit mevrouw Kaag en meneer Jetten. En die hebben volgens mij de hele tijd met de heer Remkes, waar deze roddel en achterkrab praatjes over gingen, in één ruimte gezeten. Dus ik zou graag van mevrouw Kaag horen als het niet van hen kwam. Want ja, die indruk leeft nu hier wel. Of zij die indruk weg kan nemen. En het liefste dan natuurlijk door te vertellen van wie het dan wel kwam. Want ik kan me voorstellen dat meer mensen die vraag hebben. En ik heb aansluitend, voorzitter, nog een vraag aan mevrouw Kaag, ook in het verlengde van het, nou ja, het nieuwe leiderschap en een nieuwe bestuurscultuur en zo. Ik begrijp dat D66 de heer Koolmees gaat voorstellen als informateur. We zullen daar later over stemmen. Maar nu weten we ook dat het uitgerekend de heer Koolmees was. Dat weten we uit de uitgelekte notulen van de ministerraad, die zich nogal beklaagde. Hij was zeer ontstemd. Ik heb het even opgezocht, het letterlijke citaat, over de samenwerking tussen Pieter Omtzigt en Renske Leijten hier in de Kamer rondom het toeslagenschandaal. Daar hebben we hem weer. Waar nota bene het kabinet over is gevallen. Dus deze meneer Koolmees beklaagde zich niet over dat toeslagenschandaal in de ministerraad, maar over het feit dat hier twee kritische Kamerleden, die gelukkig hebben doorgebeten en iets boven tafel hebben gekregen, dat zij met elkaar samenwerkten. Ja, nou, hoe verhoudt dat zich dan tot die nieuwe bestuurscultuur? En waarom komt D66 dan uitgerekend met meneer Koolmees op de proppen om daar vorm aan te geven? Mevrouw Kaag. Ik zou wellicht op het voorstel van de heer Koolmees in mijn eigen interventie willen terugkomen. Dan kan ik ook de vraag van mevrouw Marijnissen meenemen als het goed is. En in eerste instantie, zoals ik al eerder zei, net zoals ministers voor hun ambtenaren staan, daar verantwoordelijkheid voor nemen, neem ik verantwoordelijkheid voor het D66-team. En als mevrouw Marijnissen zou willen suggereren dat de heer Jetten en ik allerlei praatjes erop na hebben gehouden, dan is dat niet zo. Maar ik neem de verantwoordelijkheid. Ik denk dat dat het belangrijkste is. Dank u wel. Ik geef het woord aan de heer. Ik krijg een antwoord. Mevrouw Kaag heeft aangegeven dat ze in ieder geval op het vraagstuk van de heer Koolmees er nog op terugkomt. Ja, dat hoorde ik in haar bijdrage. Maar ik zou daar nu graag een antwoord van haar over willen. Want ik sta nu hier om die vraag te stellen. En ik zou ook willen benadrukken dat als mevrouw Kaag volhoudt dat het niet van mevrouw Kaag of meneer Jetten kwam, dat het dan volgens mij een hele logische vraag is dat wij ons hier afvragen van wie komt het dan wel. En mevrouw Kaag staat hier nu niet meer als minister. Nee. Dus die vergelijking gaat niet op. Mevrouw Kaag staat hier nu als Kamerlid. En ik vraag dit aan u als mede-Kamerlid. Ja. Mevrouw Kaag. En ik verwacht dan gewoon een antwoord. Ja, en mijn antwoord is dat ik de verantwoordelijkheid heb genomen voor iets wat niet had moeten plaatsvinden. En daar blijft het bij. En interne D66-zaken, daar spreken wij zelf over wanneer dat ons past en het is besproken. De heer Wilders van de PVV. Voorzitter, laat ik beginnen dat ik het waardeer dat mevrouw Kaag even aanwezig wil zijn hier vandaag. Tussen haar andere belangrijke werkzaamheden door. Ik hoop dat die er niet te veel onder lijden. Goed dat u er even bent. Voorzitter, even terug over de heer Remkes. Want dat is natuurlijk net iets te gemakkelijk te antwoorden die u aan mijn collega van de SP gaf. Wat gewoon is gezegd is dat de heer Remkes warrig was. Lees dat hij gezopen had. En dat is vals. Dat is gemeen. En dat is zoals we u het afgelopen half jaar kennen. Niet tegen de minister van Defensie zeggen, terwijl u hier samen binnenkomt, dat u gaat aftreden. Nou, vele voorbeelden wat in een patroon past. Maar ik zou toch graag willen weten hoe dat is gegaan. Want zowel u, alleen u was daarbij aanwezig bij dat overleg en de heer Jetten. Dus u bent de enige twee die gezien kunnen hebben, als het al waar is, dat de heer Remkes mogelijkerwijs zou hebben gedronken. Nou staat in de pers, mevrouw de voorzitter, dat het twee voorlichters waren en de heer Sjoerdsma. En ik zag al dat de heer Sjoerdsma niet aanwezig was, dus ik denk verdomd, dat zal wel kloppen, want anders was hij een vent geweest en had Sjoerdsma hier in de zaal gezeten. Sjoerdsma is er niet. Mag ik u vragen, is het waar dat u of de heer Jetten dat aan de heer Sjoerdsma heeft verteld? Want alleen u en de heer Jetten kan het aan de heer Sjoerdsma hebben verteld. De heer Sjoerdsma zat niet bij de onderhandelingen. En is de heer Sjoerdsma toen op eigen initiatief
of op suggestie van u of de heer Jette naar de pers toe gegaan samen met twee volgers en hebben gezegd, jongens, die Remkes die was warrig. Er staat drank, stond er op tafel. Ik wil dat weten, voorzitter. Het is een belangrijk iets. Komt dat van u vandaan? Komt dat de heer van de heer Jette vandaan? En waarom heeft de heer Schulsma dat gedaan? Uit eigen beweging? Of heeft u of de heer Jette hem daartoe aangestuurd? Mevrouw Kaag. Mevrouw de voorzitter, mijn antwoord blijft hetzelfde. Ook naar de heer Wilders toe. Het antwoord is hetzelfde. Woorden zijn teruggenomen, terecht. Ik heb direct gehandeld. En dat is de situatie. En interne bespreking D66 is aan D66. Net zoals ik meen dat in hele andere casussen u geen verantwoording aflegt aan deze Kamer, meneer Wilders. De heer Wilders. Altijd als mevrouw Kaag het moeilijk krijgt, dan wordt ze vals of dan gaat ze weer jij bakken geven. Maar geef nou gewoon, probeer nou een keer niet zo onaardig te zijn. We stellen allemaal serieuze vragen aan u. En we willen het gewoon opgehelderd hebben. De NOS heeft bekendgemaakt, de door u zo bejubelde staatsomroep heeft bekendgemaakt dat het twee volgers waren en de heer Schulsma, en niet alleen de NOS, het schijnt dat de heer Schulsma en die twee volgers 3, 4, 5, 6 verschillende media hebben benaderd. Dat heb ik niet gedaan, dat hebben zij gedaan. En u bent de politiek leider van D66. Dus ik vraag aan u om daar opheldering over te geven. Hoe is dat bij hun terechtgekomen? Nogmaals, dat is niet iets intern. Dat kan alleen maar via de heer Jette. Anders misschien dat de heer Jette durft om te antwoorden. Durft hij ook niet, hij blijft zitten. Misschien dat u kan antwoorden, hoe is dat bij Schulsma en die voorlichters terechtgekomen? En ik herhaal mijn vraag, waarom heeft Schulsma dat gedaan? Heeft hij dat spontaan gedaan? En als dat zo is, heeft hij hem daarop aangesproken? Of heeft hij dat op uw advies gedaan? U kunt niet eerst, mevrouw Kaag, u kunt niet eerst zien en er eventueel voor zorgen dat die mensen die spin, die valse leugen over Remkes naar buiten brengen en dan vervolgens zeggen, ja, ik ga er geen verantwoording over afleggen, dat is iets interns. Het is niet iets interns. Die mensen die hebben naar buiten, naar de media, naar de NOS, naar andere media, hebben die de spin gemaakt, Remkes had gezopen. Dat hebben zij gedaan, publiek. Dat is niet iets interns, dat is iets publiek. En dat moet u nu, komt u niet mee weg tot te zeggen, ik ga er niks over zeggen. Hoe is dat gegaan? Mevrouw Kaag. Wie heeft dat gedaan? Ja. Mevrouw Kaag. Ik heb eerder, en ik herhaal nog maar, direct gehandeld. Ik heb de heer Remkes gebeld. Ik heb ervoor gezorgd dat er onmiddellijk de woorden werden teruggenomen. U kunt daaruit mijn mening opmaken dat ik het zeer onterecht vind wat er is gebeurd. En intern heeft D66 gehandeld. En daar blijf ik ook bij. Ja, voorzitter, dan kan ik niet anders dan concluderen dat het een hele grote laffe bende is bij D66. Ze zijn wel flink genoeg om uit het overleg met de informateur en de andere partijen tegen de heer Schulsma en twee voorlichters, want dat kan nogmaals alleen maar door haar of de heer Jette zijn gebeurd, te vertellen dat Remkes blijkbaar aan de drank zat. Nogmaals, ik zeg niet dat het zo was, misschien is het helemaal niet eens waar, maar dat is het verhaal wat naar buiten is gebracht. De NOS en andere media hebben dat opgepikt. De heer Remkes is daardoor, en gelukkig trekt hij zich daar weinig van aan, maar is daardoor beschadigd. Hij is daardoor beschadigd. Het is een vuile roddel over iets wat niet naar buiten mag komen. En dan wordt u hier door collega's ter verantwoording geroepen en dan kruipt u in uw nest. En dan durft u niet te zeggen waar de heer Schulsma is. Waar is de heer Schulsma? Waarom komt de heer Schulsma hier zelf niet vertellen wat hij heeft gedaan? Waar heeft u de heer Schulsma daarop aangesproken? Heeft de heer Schulsma, is hij zijn portefeuille kwijtgeraakt? Moet de heer Schulsma, komt hij de volgende keer op de lijst te staan? Heeft u de heer Schulsma daartoe opgeroepen? Heeft hij het zelf gedaan? Waar is de heer Schulsma? En waarom mogen wij dat niet weten? En mevrouw de voorzitter, dit is niet een incident. Het is vaker gebeurd. Het is vaker gebeurd dat dit soort schlemielige, vuile spelletjes van uw kant komen. En nu gaat hij waarschijnlijk weer herhalen. Voorzitter, ik zeg opnieuw, het is een interne zaak. De interne zaak van D66, als u daar weer geen antwoord op wil geven, stinkt. U beschadigt iedereen. U zegt over de ChristenUnie dat het een roestige auto is. U zet in uw schoollezing dat de heer Rutte, scheeft u 7 messen in zijn rug. En over de informateur laat u uw mensen zeggen dat hij bezopen, dat hij dronken was als een aardbei. U moet zich doodschamen en dat u hier geen verantwoording over aflegt, is ver onder uw niveau. Kijk even naar de heer Assarkan, of er nog behoefte is aan een... Hier heb ik niks op te zeggen. Dat spreekt voor zich. Het zijn uw woorden, meneer Wilders. Voorzitter,
Ik mag toch wel een antwoord. Misschien dat het antwoord van mij. U kunt toch wel de beleefdheid hebben om een antwoord op mij. Wat staat u dan de arrogant met uw armen te zwaaien? Eerst geeft u mij een sneer en nu zit u wat te mommelen. Geef toch wel. Ik stel een normale vraag. Ik formuleer het netjes en beleefd en ik wil daar een antwoord op hebben. Ja, u kunt wel weer een beetje zenuwachtig staan lachen, maar ik wil gewoon een antwoord op uw vraag. Antwoord op mijn opmerkingen en op mijn vraag. Hoe is dat bij de heer Sjoelsma terechtgekomen? Waarom heeft u het gedaan? Waarom kon eerst wel de hele media worden geïnformeerd? En zet u nu, als een klein meisje, zegt u van... nou, ik kan er niks over zeggen, hoor. Dat is bij mij thuis gebeurd. Nee, heel Nederland heeft het gezien. Geef antwoord en geef opheldering. Hoe werkt die vieze, valse machine van mensen zwart maken bij D66? Mevrouw Kaag. Mijn antwoord is helder en daar blijf ik bij. Kijk even naar de heer Asserkan, of er nog behoefte is. Mevrouw van der Plas... van BBB. Gaat u gang. Ja, dank u wel, voorzitter. Wat mij opvalt is dat mevrouw Kaag zegt van... ja, die woorden die zijn teruggenomen. En ik heb verantwoordelijkheid genomen en de woorden zijn teruggenomen. Maar wat ik me afvraag, waarom wordt er niet gezegd... die woorden hadden nooit uitgesproken mogen worden... Want iets terugnemen wil niet betekenen dat je er niet op de een of andere manier misschien toch wel achter staat. Ja. En dat hoor ik de hele tijd. Hadden die woorden gewoon nooit uitgesproken mogen worden? In plaats van het terugnemen van die woorden. Want ik ben het geheel eens met de heer Wilders. De heer Remkes is daardoor, hoe dan ook, gewoon wel beschadigd. Mevrouw Kaag. Nou, ik heb bewust gezegd, ze zijn terecht teruggenomen. Ik heb ook tegen de heer Remkes gezegd in mijn gesprek en met de voorzitter... dat natuurlijk die woorden nooit uitgesproken hadden moeten worden. En ik zal later nog in andere interrupties spreken over in bredere media... en gesprekken over elkaar in de media. Maar mevrouw van der Plas heeft daar gelijk en het had nooit gezegd moeten worden. Daarom zijn ze ook terecht en direct teruggenomen. Mevrouw van der Plas. Ja, daar ben ik blij om dat dat hier ook zo wordt uitgesproken. Wat ik me nog wel afvraag... Kijk, ik snap best dat dat mevrouw Kaag zegt van ja, het is een interne aangelegenheid. Aan de andere kant, het gaat wel om mensen die mogelijk straks in een kabinet komen te zitten. En mogelijk bewindspersoon worden. Dus ik vind het eigenlijk wel iets verder gaan dan alleen een interne zaak. Want het is niet meer zometeen we gaan over tot de orde van de dag, gaan ons dingetje doen. Dit zijn mensen die ons land gaan besturen, die verantwoordelijk zijn voor hele grote opgaves. Klimaat, wonen, landbouw, noem alles maar op. Dus ik wil mevrouw Kaag vragen om er toch even over na te denken, om daar wel duidelijk in te zijn. Nogmaals, want die mensen die kunnen straks wel in een coalitie komen en een uitvoerende taak krijgen als bestuurder. Mevrouw Kaag. Ja, ten principale, ik begrijp de suggestie van mevrouw van der Plas, maar ten principale doe ik hier geen uitspraken over wat wij intern hebben besproken. En verder loop ik ook niet op de zaken van inhoud en laat staan benoemingen vooruit. We moeten eerst, ik zal zo toelichten wat onze inzet is bij de mogelijke formele start van onderhandelingen voor een kabinet. En daarna gaat het over mogelijke bemensing en keuzes daarin. Mevrouw van der Plas. Nou ja, dan tot slot een vraag. Is het mogelijk dat de mensen die hierbij betrokken zijn, hè, bij die roddel en achterklap, is het mogelijk dat deze mensen straks bewindspersonen worden? Is dat mogelijk voor mevrouw Kaag en D66? Mevrouw Kaag. Nou, ik ga hier gewoon ten principale op dit moment niet op in, want dan ga ik al vooruitlopen op een uitkomst waarvan, ik zal het zo benoemen, ook niet weet of we er gaan komen. Ik wil het eerst graag hebben over het proces, onze verwachtingen en daarna, als we aan de eindtafel zitten, dan kijken we naar wie, wat en waar. Dat vergt veel meer dan een paar namen die misschien benoemd zijn in de krant. Mevrouw van der Plas. U sluit het dus niet uit dat deze mensen gewoon een ministerspost kunnen krijgen of een staatssecretarispost? Ik doe dat uit principe op dit moment niet, want ik vind het niet het gesprek wat hier gevoerd moet worden. Dat is de principiële keuze. U vervolgt uw betoog, ja. Mevrouw Kaag. Nou ja, ik begin nu aan mijn betoog, mevrouw de voorzitter. Voorzitter, het is bijna 7 maanden na de verkiezingen. We hadden en we hebben allemaal de dure plicht om met de uitslag te werken, hoe ingewikkeld die ook is. Na de uitslag, zoals al uitvoerig benoemd, volgde een lange periode van obstakels en blokkades.
En u bent allen bekend via de rapportages van de heer Cenk Willink, mevrouw Hamer en nu ook de heer Remkens met de voorstellen die door verschillende partijen op verschillende momenten zijn ingediend. D66 heeft ingezet op een progressieve, brede en stabiele kabinetssamenstelling. VVD en CDA verbonden zich aan elkaar en blokkeerden eveneens het aan elkaar verbonden PvdA en GroenLinks. Toen die situatie bleef voortduren, heb ik vorige week besloten om mijn blokkade op te heffen. Het was niet makkelijk, maar ik vond het met mijn fractie noodzakelijk. Uiteindelijk stonden wij voor de keuze inhoudelijk onderhandelen of nieuwe verkiezingen. D66 heeft dat laatste verkozen omdat de samenleving daar recht op heeft. Uit respect voor de kiezer en omdat politici en partijen er zijn om resultaten te boeken en niet om het land te verlammen. D66 heeft er in mijn ogen het afgelopen jaar alles aan gedaan om de politieke blokkades van anderen van tafel te krijgen. Langs de lijnen van de inhoud. Met formele en informele gesprekken. We hebben alle mogelijke manieren besproken om toch te kunnen samenwerken. Of VVD en CDA toch met PvdA en GroenLinks zouden willen. Of de VVD zonder het CDA zou kunnen. Of het met zes partijen kan. Of in andere vernieuwende vormen van samenwerking. Ik moet concluderen dat ik niet in staat ben geweest de blokkades van andere partijen op te heffen. Dat kunnen zij alleen zelf en dat is niet gebeurd. Hoezeer ik het ook betreur dat dit niet het geval is, inhoudelijk verandert dit niets aan onze inzet. Integendeel, nu het kabinet naast D66 in zijn samenstelling niet nog meer progressieve kracht of linkse kracht kan dragen, moet die kracht nog meer uit de inhoud komen. Wij willen een progressiever beleid dat een einde maakt aan de toenemende kansongelijkheid. Dat de klimaatcrisis ambitieus te lijf gaat, dat onze vrijheid vergroot en beschermt. Ook door Europese eenwording en hechtere internationale samenwerking. Kortom, wij voelen de plicht de stem te vertolken van progressief Nederland in het landsbestuur. Dat moet een ander kabinet worden dan het vorige, met ander beleid en een nieuwe politieke cultuur. Een cultuur waarin de ruimte tussen kabinet en Kamer groter wordt en de verschillen tussen coalitie en oppositie kleiner. Voorzitter, de komende weken zullen moeten uitwijzen of het lukt om tot een goed inhoudelijk resultaat te komen in de onderhandelingen. Het zal niet makkelijk worden en het is ook niet zeker of het lukt. Maar het is naar mijn beste inzicht de moeite waard. Omdat ik ervan overtuigd ben dat de mensen in Nederland meer geholpen zijn met politici die verantwoordelijkheid nemen voor het oplossen van hun problemen, dan met politici die hen voor de tweede keer binnen een jaar naar de stembus willen sturen. Wij voelen de verantwoordelijkheid om deze onderhandelingen op inhoudelijk tot een goed einde te brengen en een kabinet te vormen dat recht doet aan progressieve idealen van D66. Daarom, en hier kom ik terug op een deel van de vraag van mevrouw Marijnissen, stel ik namens D66 Wouter Koolmees voor te benoemen als informateur naast de voordracht van de VVD. Ik ben ervan overtuigd dat de heer Koolmees met zijn kennis en ervaring in dit land in deze fase zeer van dienst kan zijn. Als de Tweede Kamer instemt met zijn benoeming, legt hij zijn taken als minister voor de duur van deze opdracht neer. Hij zal ook niet terugkeren in een volgend kabinet. Hij kan autonoom en vrij opereren. En tot slot wil ik eindigen met onze enorme dank uit te spreken aan de heer Remkes voor zijn doorzettingsvermogen, zijn doortastendheid en ook zijn zachte druk die hij heeft uitgeoefend in een beslissend moment in deze fase van onderhandelingen. Mijn fractie steunt natuurlijk zijn voordracht van harte. Dank u wel. Allereerst mevrouw Ploemen van de PvdA en dan de heer Asserkamp-Denk. Voorzitter, dank u wel. Mijn vraag gaat over de heer Koolmees, die door D66 wordt voorgesteld als informateur. En ik heb daar wel een zorg over. Niet over de heer Koolmees zelf, want ik denk dat velen van ons zijn werk hebben gewaardeerd, ook rond de coronasteun. Maar hij is minister van Sociale Zaken en Werkgelegenheid. Daar liggen nog een aantal grote dossiers die snelle afhandeling vragen. De coronasteun, maar ook het pensioenakkoord dat verder uitgewerkt moet worden. Mevrouw Kaag noemde zelf het demissionaire kabinet een duiventil. Er zijn veel ministers vertrokken. Is dit nou wel zo verstandig met de workload die er al is voor de heer Koolmees? Ik zou graag een reflectie daarop hebben. Mevrouw Kaag.
Ja, nou daar heeft mevrouw Ploemen uiteraard geheel gelijk in. Dat is ook iets wat ik met de heer Koolmees besproken heb. Hij heeft daar ook de tijd voor genomen. De inschatting is tweeledig. A, we hebben haast. We moeten echt vaart maken. Er ligt heel veel aan inhoud. Het akkoord, het document bedoel ik op hoofdlijnen VVD D66. Veel van de rapportage, zowel van de heer Cenk Willink, mevrouw Hamer, er ligt heel veel. Dus het optimistische scenario is, wij kunnen er op heel korte termijn snel uitkomen met een dun regeerakkoord en een uitvoeringsprogramma. Mocht het langer duren, dan is dat natuurlijk een vraag. Maar de heer Koolmees heeft mij verzekerd dat hij de inschatting heeft gemaakt dat dit kan, met een achtneming van de zorg die hij heeft voor de goede afhandeling van de grote pakketten en dossiers die hij nog wil afhandelen. Mevrouw Ploemen. Ja, voorzitter, dan nog een vervolgvraag. En ik hoop zeer dat het gaat lopen zoals de heer Koolmees zelf voor ogen heeft. Maar nog een vervolgvraag toch. Aan het begin van de formatie, en we hoeven dat niet helemaal weer uit te discussiëren, ging het helemaal mis met verkenners die ook heel dicht bij de actuele politiek staan. De politiek van nu, van alle dag. En ik meen me te herinneren dat er breed wel een gevoel in de Kamer leefde dat het verstandig zou zijn om in het vervolg informateurs, verkenners te vragen met wat meer afstand. Nou, ik kijk naar de heer Remkes van die actuele politiek. Hoe kijkt mevrouw Kaag, zou ik via u aan voorzitter willen vragen, daartegen aan met het oog op de benoeming, de voorgenomen benoeming van de heer Koolmees? Mevrouw Kaag. Ja, dat is ook een terecht punt. Maar uiteindelijk heb ik de doorslag heeft gespeeld dat de heer Koolmees als geen ander weet welke fouten we niet meer moeten herhalen. Hij heeft grote inhoudelijke kennis. Voor D66, maar hij is de informateur samen met de heer Remkes, gaat het al helemaal in deze samenstelling om de inhoud, om de grote verandering. En tegelijkertijd, omdat de heer Koolmees geen intentie heeft om terug te willen keren in de actieve politiek, maakt het dat hij op een andere manier ook op afstand staat. Ik begrijp het punt, maar hij was wel de beste en uiteindelijk heb ik voor de beste kandidaat gekozen. Ja. De heer Asserkan van Denk. Doet hij het weer? Ja, ja. Ik hoor u. Ja, voorzitter, het wordt een hobbelige rit. Ik heb mevrouw Kaag gezien toen ze toch een beetje, ja, alsof ze net haar laatste oortje versnoept had, moest vertellen dat D66 ging onderhandelen. Zo voelde dat een beetje bij mij, het is mijn kwalificatie. Ze zei erbij, we doen het goed of we doen het niet. Een beetje dreigend. Maar voorzitter, is mevrouw Kaag zich bewust dat ze in een soort roestige auto met achter het stuur een minister-president die meermalen heeft laten zien een patroon van vergeetachtigheid te hebben op het moment dat het hem uitkomt, die ze zelf medemenselijkheid heeft verweten, die geen visie heeft, maar ritselt en regelt. Voorzitter, wat gaat mevrouw Kaag Nederland aandoen? Mevrouw Kaag. Wat ik met D66, en ik weet zeker ook de andere partijen die deze start van onderhandelingen beginnen, hoop te kunnen bieden, is een enorme ambitie en tastbare resultaten als het gaat om klimaat, als het gaat om een aanpak van de kansongelijkheid, om het beste onderwijs waardoor we weer kunnen concurreren en natuurlijk ook een stem en een rol in Europa. Maar ook uitvoering van de rechtelijke uitspraken natuurlijk, niet alleen. Dat is iets wat we allemaal moeten willen en moeten doen. Aanpak van stikstof. Het document op hoofdlijnen, wat voor D66 heel belangrijk is, is daar een eerste opzet voor. Ik hoop ook dat we in deze periode juist ook voor ons als D66 de samenwerking zullen vinden met de partijen op links om het progressieve geluid te versterken, maar ook om door die samenwerking dat nog meer gehalte te geven. Aandoen is een somber perspectief. Niemand zit in de politiek om het land iets aan te doen. We zijn er allemaal om de verbetering te berden te brengen. En dat is onze inzet. Maar of het gaat lukken, dat durf ik op dit moment nog niet te zeggen. U kunt ons beoordelen op de inhoud als die daar daadwerkelijk ligt. De heer Asserkan. Ja, voorzitter, mevrouw Kaag die zei natuurlijk ook van ik heb van alles geprobeerd om anderen te beïnvloeden. Dat is me niet gelukt en dit is dan de verantwoordelijkheid die ik neem en dat siert mevrouw Kaag ook. Voorzitter, misschien een detailvraag. Ik las ergens dat mevrouw Kaag verweten werd dat ze tijdens de besprekingen kussens aan het bestellen was.
En ik vond het juist een mooi teken dat ze daar een leuke post op social media zetten. En zei, dit zijn de kussens. Ik zelf had ze op de Beverwijkse Bazaar gekocht voor de helft van de prijs, maar goed. Mijn vraag is aan mevrouw Kaag is, heeft ze nou dat zelf bedacht of was het haar communicatieteam? Mevrouw Kaag. Nou, weet u, één reden. Ik kijk zelf helemaal niet op social media, eerlijkheid gebied, omdat meestal sociale media erg vrouwonvriendelijk is of erger, bedreigend. Maar dit was wel een komische. Wat mij verbaasde, omdat ik het deed in een pauze, en ik werk al 30 jaar fulltime. Ik werk meestal 60, 70 uur per week. Ik had op een gegeven moment tijdens mijn verhuizing in juni, ja, ik ga er maar op in, want u vraagt stelt zo'n persoonlijke vraag. Nu krijgt u mijn hele leven mee, meneer Azarkan, zeg ik via de voorzitter. In juni was ik minister van Buitenlandse Handel en Ontwikkelingssamenwerking. Was ik ook minister van Buitenlandse Zaken. Ik deed ook de formatiegesprekken en ik deed tussendoor een verhuizing. Nou, ik had geen tijd om kussens te kopen voor de bedden die er staan. Dus ik dacht in de pauze. Volgens mij is dat een soort arborecht. Als je een pauze hebt, niet aan het werk bent, dat je even mag doen wat je zelf doet, wat je wilt. Binnen de grenzen van de wet natuurlijk. Dus ik deed even iets gewoon functioneels wat mij betreft. Ik bestelde 2 kussens. Wat ik veel interessanter vind, dat het überhaupt een onderwerp van gesprek is. Laat staan dat mensen erover schrijven en dat er nog een vraag over wordt gesteld. Dus dat is nou weer mijn verbazing, zeg ik richting heer Azarkan. Maar ik kan u altijd adviseren, want ik heb hernia's gehad. Dus goede kussens zijn heel belangrijk. Daar, ja. Ja, ik denk dat de vraag was gesteld. De vraag goed beantwoord. Mevrouw Ouwehand van de Partij voor de Dieren. Mijn vraag gaat niet over kussens, die ik trouwens in de kringloopwinkels heb gekocht. Maar dat terzijde. Ik hoor mevrouw Kaag zeggen, onze inzet is klimaat en uitvoeren van uitspraken van de rechter. En ik heb hier vaker met haar over gewisseld. En dan was het antwoord altijd, ja, met dit kabinet komen we niet verder, maar wacht u maar op het volgende. Maar het probleem is, uitspraken van de rechter, ja, die moesten natuurlijk al worden nageleefd. En D66 heeft dit kabinet in het zadel gehouden, terwijl dit kabinet het niet deed. Dus de vraag is, waar moeten we nu het vertrouwen op baseren dat een volgend kabinet, dat uit precies dezelfde partijen bestaat, als die eigenlijk zeiden, ja, uitspraken van de rechter, die vindt ook wel eens wat, daar hoeven we niet naar te handelen. We kijken gewoon even wat we zelf leuk vinden. Waarom dat nieuwe kabinet dat dan anders zou doen? D66 was eerst niet bereid om haar ministers terug te trekken uit een kabinet dat gewoon de rechtsstaat aan de laars loopt. En nu moeten we geloven dat het voor een volgend kabinet wel een harde voorwaarde is. Mevrouw Kaag. Nou, ik denk dat mevrouw Ouwehand dit terecht noemt. Ik heb het ook naar voren gehaald. Dit is voor ons natuurlijk een van de grote lessen ook van deze ervaring. Ik denk de andere partijen ook. Dit is vertrouwen, als het verloren is of beschaamd, moet dat worden herwonnen en terugverdiend. En ik denk dat de ambitie is door de inhoud, de nieuwe samenwerkingsafspraken, maar ook de gezonde afstand, Kamer, coalitie, een dun regeerakkoord, de brede samenwerking zoeken, dat er allerlei manieren zijn waarop hopelijk dat vertrouwen snel wordt terugverdiend en dat we leveren voor de mensen in het land. Maar de rechtelijke uitspraken zijn natuurlijk de totale ondergrens. Wij moeten ons aan de wet houden. Dank u wel, mevrouw Kaag. Dan geef ik het woord aan de heer. Kijk eens aan. Ik moet nog heel even blijven staan. Ik zag de heer Omtzigt het hardst rennen, zullen we maar zeggen. Dank u, voorzitter. Behalve de drank en de kussens zou je ook nog over de inhoud kunnen spreken. Graag. En ik zou graag willen weten of er op 2 zaken afspraken gemaakt zijn aan de formatietafel. Waar ik opgemerkt wil hebben dat ik afgelopen half jaar bepaalde mensen wel 50 keer bij een informateur geweest en ik zelf nog 0 keer. Dus ik ben eigenlijk benieuwd wat daar wel eens gebeurt. De eerste zaak zou ik willen weten of er over medisch-ethische zaken afspraken gemaakt zijn vooraf. Want daar leek wat verwarring te zijn tussen de uitspraken van de informateur en de fractie van de ChristenUnie. Dus worden dingen als voltooid leven, over zaken die embryo's reguleren, worden die vrijgelaten of niet? Of zijn er nog geen afspraken over gemaakt? En zijn er al afspraken gemaakt of intenties geuit tussen de partijen over een nieuwe bestuurscultuur? Daar hebben ze namelijk toch al een maand of 6 over kunnen hebben. Mevrouw Kaag. Het eerste is, er zijn geen afspraken gemaakt over medisch-ethische kwesties. Dat is, u kent wel het document op hoofdlijnen van D66 en VVD. En wat D66 betreft zijn een aantal van dit soort kwesties juist vanwege de
persoonlijke weging die elk Kamerlid moet kunnen maken. En in het belang van het maatschappelijk debat moeten dit vrije kwesties blijven. Dat is één. Tweede, intenties over bestuurscultuur. Nou, we hebben het er vaak over, maar ik denk dat we nu eens echt goed moeten gaan omlijnen wat het is en hoe we dat invulling willen gaan geven. Er wordt vaak over gesproken op verschillende rondes, maar ik denk dat de heer Remkes, als ik zo vrij mag zijn om hem te citeren, tegen ons allen heeft gezegd dat het lijkt alsof een ieder met toch een eigen variatie van het begrip bestuurscultuur komt. Dus het geeft al aan dat we daar nog veel meer tijd aan moeten besteden, vrees ik. Ja. De heer Klaver, GroenLinks. Ja, voorzitter, ik had ook een vraag over de inhoud als het gaat over de medisch-ethische kwesties. Ik ben heel blij dat mevrouw Kaag zegt dat moet aan de Kamer zijn. Die moet daar in alle vrijheid over kunnen spreken en ieder Kamerlid moet daar een eigen afweging over kunnen maken. De vraag is natuurlijk, als hier een wet wordt aangenomen, dan moet het kabinet dat ook tekenen. En is mevrouw Kaag van mening dat als hier een wet wordt aangenomen, een initiatiefwet, dat het kabinet die wet moet tekenen, zodat die direct in kan gaan? Want anders zouden we weer 4 jaar stilstand hebben. Mevrouw Kaag. Ik wil even een verhelderende vraag stellen richting de heer Klaver. Hij heeft dus het over initiatiefwet op het gebied van medisch-ethisch. Bijvoorbeeld embryoselectie. Voorzitter, dat klopt. Embryoselectie, de beraadtermijn als het gaat over abortus, over voltooid leven. Stel je voor dat één van die wetten een meerderheid haalt, dan moet er een contrasignering komen van het kabinet. En als dat niet gebeurt, gaat die wet namelijk niet in. En anders zouden we 4 jaar stilstand hebben. Dus ik was benieuwd hoe mevrouw Kaag daarnaar kijkt. Mevrouw Kaag. Nou, ik denk dat de inzet van D66 helder is. Wij willen natuurlijk ook voortgang. En de achterstand die is opgelopen, of de stilstand, betekent achteruitgang in feite. Als je kijkt naar ontwikkelingen, zeker op het gebied van veel van de medische wetenschappen. Dus ik denk dat het belangrijk is als er een wet is aangenomen, dat daar ook uitvoering aan wordt gegeven. Maar ik wil niet vooruitlopen, want we hebben het nu over theoretische casus van een mogelijk wetgevingsinitiatief, zonder details, maar de principevraag is, een aangenomen initiatieftraject, ja, daar moet uitvoering aan gegeven worden. Maar dat is de D66-inzet. Heer Klaver. Voorzitter, dank. Daar ben ik blij om te horen. En dat is ook echt heel erg belangrijk, want het is minder theoretisch dan ik het nu voorstel, want er liggen al een aantal van dit soort initiatieven. Ook onder andere van onze beide partijen waar we hiermee in de Kamer staan. Ik weet niet of daar meerderheden voor komen. Dat moet echt blijken. Maar dat is ook het mooie van dit werk en het mooie van de volksvertegenwoordiging. Maar ik ben blij met het antwoord dat D66 vindt dat als een initiatiefwet wordt aangenomen, dat het kabinet dat moet contrasigneren, zodat die wet ook echt in kan gaan en dat we niet weer 4 jaar stilstand krijgen op al deze belangrijke thema's. Dank u wel. Dank. Dank u wel, mevrouw Kaag. En ik wil de Kamer laten weten dat de 2 stukken zo dadelijk worden verspreid, naar aanleiding van het informatieverzoek van de heer Klaver. Dan geef ik nu het woord aan de heer Wilders van de PVV. Voorzitter, het is ongelooflijk maar waar. 9 maanden na het aftreden van het kabinet van VVD, D66, CDA en de ChristenUnie, wegens het grootste schandaal van deze eeuw, het toeslagenschandaal, gaan diezelfde partijen nu opnieuw onderhandelen over een nieuw kabinet. Alsof er niets gebeurd is. Alsof ze nooit zijn afgetreden wegens de ongekende bestuurlijke rottigheid en het onbeschrijfelijke leed dat onder hun verantwoordelijkheid tienduizenden onschuldige gezinnen is aangedaan. Voorzitter, dat is zo vals en zo fout dat het nauwelijks te bevatten is. Zoveel slechtheid bij elkaar. De kiezer, ik zei het net al, wordt door Rutte, Kaag, Hoekstra en Zegers daarmee recht in het gezicht gespuugd. Ze faken schaamteloos dat ze met elkaar verder willen in het landsbelang, maar de werkelijkheid is natuurlijk dat ze doodsbang zijn voor verkiezingen. Afgelopen zondag, in de laatste peiling van Maurice de Hond, verloren D66 en het CDA samen 17 zetels ten opzichte van de verkiezingen in maart. En vind je het gek, voorzitter? Terwijl de slachtoffers van het toeslagenschandaal nog steeds op hun geld wachten, lezen we dat Wopke Hoekstra in het geniep met zijn patserige Minerva-vriendjes met tienduizenden euro's aan het spelen is in de Caribische belastingparadijs de Maagdeneilanden. En nu zijn ze bang voor hun eigen hachje. Bang voor de kiezer. Bang voor verkiezingen. Sigrid Kaag voorop.
Bijna de liberale gifpijl van Politiek Den Haag. De prima donna van de Haagse heksenketel. Met haar zogenaamde nieuwe leiderschap. Voorzitter, laten we eens kijken wat dat nieuwe leiderschap van mevrouw Kaag ons ondertussen heeft gebracht. Om te beginnen, totale onbetrouwbaarheid. Na de leugens van Rutte dienden ze samen met Hoekstra op 1 april een motie van afkeuring tegen Rutte in en vond dat die moest opstappen. Hier scheiden onze wegen, zei ze. Toch gaat ze nu met hem verder. Vervolgens schoffeerde mevrouw Kaag de ChristenUnie door hen te vergelijken met een roestige auto die zijn voltooid leven al lang heeft gehad. Ze wilde liever iets progressievers. Toch gaat ze nu met hen verder. En daarna plantte ze bij de schoollezing 6 messen in de rug van Rutte door hem een platte ritselaar zonder visie te noemen. En niet lang daarna was het de D66-Kamerlid Sjoerdsma die samen met 2 D66-voorlichters de smerige roller de wereld ingooide dat VVD-informateur Remkes zo dronken was als een aardbei tijdens de formatieonderhandelingen. Voorzitter, dat hadden ze niet zelf verzonnen. Dat Remkes wel of niet veel of weinig alcohol zou hebben genuttigd, kunnen ze alleen van Kaag of Jette hebben gehoord. Voorzitter, wat een slechtheid. Wat een valsheid. Het lijkt wel of mevrouw Kaag aan een soort van politiek Gilles de la Tourette-syndroom leidt. Een soort van dwangstoornis, totterend en vals gedrag. Voorzitter, dat zo iemand dadelijk vicepremier kan worden, is onbegrijpelijk en onverantwoord. En voorzitter, mocht het kabinet Rutte 4, het kabinet Rutte Kaag, met het CDA en de ChristenUnie als bijwagen er inderdaad bijkomen, dan is dat slecht nieuws voor Nederland. Dan krijgen we nog meer klimaatgekkigheid, nog meer Europese Unie, nog meer QR-codes en nog meer islamitische immigranten, waaronder nog meer terroristen. Dan krijgen we ook Rutte en Kaag weer terug. Dan verandert er dus helemaal niets. Dan verandert er helemaal niets in Nederland. En voorzitter, ik beloof ze één ding. De PVV zal vanaf de eerste dag dat zo'n kabinet er zit, als het er al komt, alles, maar dan ook alles doen om ze zo snel mogelijk te laten vallen. Zodat we eindelijk nieuwe verkiezingen krijgen. Hoe eerder Rutte en Kaag van het politieke toneel verdwijnen, hoe beter. Dank u wel, meneer Wilders. Dan geef ik het woord aan de heer Hoekstra van het CDA. Gaat gang. Voorzitter, dank u wel. Ik laat de nuance van net nog even op me inwerken. Maar ik zou willen beginnen met de heer Remkes zeer te bedanken voor zijn kennis, kunde en enorme energie. En ik heb hem leren kennen als een nuchtere Groninger met Limburgs joie de vivre. En dat zijn twee zaken die mij zeker in combinatie... Nou, hilariteit alom. Voorzitter, maar ik zie in ieder geval de informateur zelf ook lachen. Zo heb ik het ervaren en ik wilde zeggen dat ik die beide eigenschappen, zeker in combinatie, dat die mij zeer hebben aangesproken. Voorzitter, de hilariteit is eerlijk gezegd nog veel groter dan ik bedoeld had, maar dat, zo gaat het soms. Voorzitter, terecht hebben velen in dit land de afgelopen maanden, ik denk ook aan ons allemaal persoonlijk, laten merken dat ze weinig begrip hadden en ook steeds minder begrip hadden voor de tijd die we hebben genomen om überhaupt met de formatie te beginnen. En wat mij betreft hebben ze daar volstrekt gelijk in. Volstrekt gelijk, en ik vind dat dat iets is wat wij ons allemaal moeten aantrekken. Ook het CDA en ook ik persoonlijk. En het is zoals mevrouw Hermans en mevrouw Kaag net gezegd hebben. In dat razend lastige politieke landschap is uiteindelijk ook de vraag, ben je dan bereid om verantwoordelijkheid te nemen? Voor ons, we zijn een partij die de verkiezingen zeker niet gewonnen hebben. En de heer Wilders die wees er nog fijntjes op dat het merkwaardig genoeg in de peilingen sindsdien niet per se beter gaat. Dat voor ons betekent dat we hebben moeten aanvaarden, moeten hebben erkennen dat die uitslag zodanig is dat niet meedoen het nog veel ingewikkelder maakt. Dus wij hebben ervan gezegd, wij gaan die verantwoordelijkheid wel aan. En wij gaan de komende maanden met de 3 andere partijen praten over de inhoud. Voorzitter, daar hebben we over die inhoud, daar hebben we allemaal al veel langer
de mond van vol. En het wordt dus ook tijd in die komende maanden om met elkaar en daarna uiteraard ter verdediging hier in de Kamer, om daar ook de daad bij het woord te voegen. En voorzitter, dat gaat natuurlijk, de heer Omtzigt verwees daar net naar, over de nieuwe bestuurscultuur. Waar we in mijn optiek wel degelijk stappen hebben genomen, maar waarbij er ook nog heel erg veel moet gebeuren. Zeker ook door het volgende kabinet. Ik zie zelf ook zeer uit naar meer dualisme. Beter debat met de Tweede Kamer. Inclusief constructieve samenwerking met alle oppositiepartijen die zich daartoe geroepen voelen. Meer kijken naar vertrouwen in elkaar en minder naar de waan van de dag. Want die nieuwe bestuurscultuur die komt niet vanzelf. Dat is iets wat wij allemaal weten te brengen of niet weten te brengen. En daarnaast, je zou het bijna vergeten, liggen er hele grote vragen op het gebied van de inhoud voor het nieuwe kabinet. Denk bijvoorbeeld aan de woningcrisis. We moeten het in plaats van de woningmarkt, wat het CDA betreft, wat mij betreft, gewoon weer over volkshuisvesting hebben. Het gaat namelijk om een kerntaak van de overheid waar wij meer moeten doen met grotere snelheid. Het gaat om het klimaatvraagstuk dat om stevig kabinetsbeleid vraagt, zodat ook onze kinderen een groene toekomst tegemoet gaan. En dat vraagstuk kan wat mij betreft niet losgezien worden van een groene economie met een duurzaam verdienvermogen. Het gaat om de toekomst van onze kinderen, waarbij we ervoor moeten zorgen dat we het ook in financiële zin weer degelijk doen na de coronacrisis. Waarin belastingen eerlijk worden verdeeld en er zaken als zorg voor iedereen betaalbaar blijven voor alle Nederlanders. Waarin we zorgen dat we verbeteringen aanbrengen in het onderwijs en stoppen met het leenstelsel. Om ervoor te zorgen dat iedereen ongeacht wat zijn of haar ouders verdienen, de opleiding kunnen volgen die bij hun past. En waar we ervoor moeten zorgen, voorzitter, dat de ondermijning die voor een enorme ontwrichting, echt een enorme ontwrichting zorgt in onze buurten, in onze wijken en onze steden, dat die spijkerhard wordt aangepakt. Met aandacht voor preventie, met aandacht voor het volgen van opleidingen, maar ook door gewoon harder aan te gaan achter die vele criminelen die zich daaraan verrijken. Dus voorzitter, we moeten aan de slag. Ik kijk daar zeer naar uit en ik zou nog willen markeren dat ik de voordracht van beide informateurs zeer ondersteun. De heer Koolmees heb ik als een buitengewoon capabele en ook aimabele collega ervaren. En dat de heer Remkes oorcategorie is, heb ik net al aangegeven. Dank u wel. Dank u wel, meneer Hoekstra. Dan geef ik het woord aan mevrouw Marijnissen van de SP. Dank u wel, voorzitter. Ik heb een papier mee, dat bent u niet helemaal van mij gewend, maar ik heb nogal een lang lijstje. Minister Ollongren die met haar papieren wappert, de leugens van Rutte over een functie elders, over een kritisch Kamerlid, een aangenomen motie van afkeuring en door de hele oppositie gesteunde motie van wantrouwen. Van Veldhoven en Van Nieuwenhuizen vertrekken uit het kabinet, want vinden een ander baantje belangrijker. Broekers Knol, die zonder medeweten van de Kamer het asielbeleid aanpast en het daarna weer terugdraait. Kamerleden die zo de kabinetsploeg ingeschoven worden, terwijl ze nog Kamerlid zijn, waarna het staatsrecht aangepast moet worden omdat dit onwenselijk is. Gesprekken langs de lijnen van de inhoud, die bleken te gaan over de beeldvorming en over wie wat in de krant had gezegd. Kaag en Bijleveld die opstappen omdat ze falen met de evacuaties in Afghanistan. Keizer die in de krant met haar kritiek op de coronapas komt en vervolgens wordt ontslagen. Grapperhaus die de Kamer verkeerd voorlicht over de fraude. Kaags voorlichter verspreidt lelijke roddels over het drankgebruik van de informateur. Van Huffelen die zegt dat het afhandelen van een toeslagenschandaal nog heel lang gaat duren. En blijkt ook dat onder Ede de waarheid niet is gesproken, de hoge pief bij de Belastingdienst. Broekers Knol die spreekt van 100.000 Afghanen die naar Nederland zouden komen en ze betreurt daarna de ophef over haar eigen uitspraken. Hoekstra investeerde in een belastingparadijs en maakt daar geen melding van toen hij senator was en blijkt dat ook nog te doen voor zijn pensioen. Voorzitter, en dan vergeet ik vast ook nog een hoop. En ik was eigenlijk nooit zo'n voorstander van die mensen die zeiden, ja, misschien moet er maar een soort van zakenkabinet komen met capabele mensen van buiten. Maar om heel eerlijk te zijn, voorzitter, met deze puinhoop die dit demissionaire kabinet ervan maakt, begin ik toch steeds meer te begrijpen waar dat vandaan komt. Want dit lijstje, voorzitter, is niet alleen van de hele kabinetsperiode. Nee, dit lijstje is van de tijd dat de verkiezingen zijn geweest, van het laatste half jaar.
En we hadden mevrouw Kaag die nieuw leiderschap beloofd. Mark Rutte die de radicale ideeën had over de nieuwe bestuurscultuur. En wat we ervan zien dat er terechtkomen is helemaal niks, voorzitter. En dat is triest. En het is vooral triest dat er dus ook niks gebeurt aan de grote problemen. De woningnood die niet wordt aangepakt. Ondertussen worden de mensen uit de Tweebosbuurt hun eigen huis uitgejaagd. Een betaalbaar huis is nauwelijks meer te vinden. Er gebeurt geen zak aan. Voorzitter, de grote tekorten die er zijn in de zorg, bij de politie, leraren, overvolle klassen, te weinig collega's. Er gebeurt geen zak aan. Voorzitter, de enorme economische groei is er. Maar terwijl het aantal miljonairs toeneemt, gaat de economische groei niet naar de mensen die we nu als cruciale beroepen zien, om maar eens wat te noemen. Het schuldenstelsel, meneer Hoekstra noemde het al, het bestaat nog steeds. Er is nog steeds geen basisbeurs. Het minimumloon is nog steeds niet verhoogd. En dan, voorzitter, die ouders die getroffen zijn, die gezinnen die getroffen zijn in het toeslagenschandaal, die gewoon dit weekend op tv weer moeten horen dat het nog heel lang gaat duren, aldus de staatssecretaris, voordat hun problemen zijn opgelost. De mensen in Groningen die weer gisteren aardbevingen meemaken en nog steeds in een kapotte huis zitten en wachten op een schadevergoeding. En ik zei het al, voorzitter, in het vorige formatiedebat. Er komt een Rutte 4. Daar wordt op aangekoerst. Een doorstart van Rutte 3, 2 en 1. En dat Rutte 4-kabinet, dat zal geen einde maken aan een economisch systeem wat slechts werkt voor de enkeling, maar wat voor de werkende klasse in Nederland helemaal niks te betekenen heeft. En wij zullen ons hier niet bij neerleggen. Dat zal u niet verrassen. Wij zullen in de Kamer daar oppositie tegenvoeren. En we zullen ook met alternatieven komen. En we zullen ook buiten de Kamer die strijd voeren. We zullen maatschappelijke bewegingen bouwen en mede ondersteunen. Met de mensen van het woonprotest voor een fatsoenlijke volkshuisvesting, inderdaad. Met de studenten die knokken tegen afschaffing van het schuldenstelsel en een fatsoenlijke basisbeurs. Met de ouders, de gezinnen die zijn getroffen in het toeslagenschandaal, tegen het wantrouwen, het geïnstitutionaliseerde wantrouwen in de overheid en voor een eerlijke overheid. En voorzitter, mevrouw Kaag zei in haar toelichting dat ze niet gecharmeerd was van de optie van nieuwe verkiezingen, want dat zou mogelijk populisten in de kaart spelen. Nou, mevrouw Kaag, die nieuwe verkiezingen die gaan er komen over een half jaar, namelijk lokale verkiezingen voor de gemeenteraad. En stad voor stad en dorp voor dorp kan Nederland afrekenen met de puinhoop die dit demissionaire kabinet ervan maakt. En die verantwoordelijkheid, die zullen wij nemen. Dank u wel, mevrouw Marijnissen. Dan geef ik het woord aan mevrouw Ploemen van de PvdA. Voorzitter, allereerst ook van mijn kant waardering voor de inzet en het eindverslag van Johan Remkes. Onder een best wel ingewikkeld politiek gesternte was hij bereid om als informateur op te treden. En de twee gesprekken die ik met hem heb gevoerd, heb ik als prettig, open en constructief ervaren. En daarvoor mijn dank. Voorzitter, het afgelopen half jaar is eigenlijk wel een verloren jaar geweest. Goed beschouwd was het niet een half jaar van stilstand, maar een half jaar van achteruitgang. Want wat is er nou terechtgekomen van de voornemens over de nieuwe bestuurscultuur? Eigenlijk bar weinig. En dat wordt pijnlijk duidelijk als we kijken hoe het nu gaat met de mensen die slachtoffer zijn geworden van de affaire rondom de kinderopvangtoeslag. Mensen moeten eindeloos wachten totdat hen recht wordt gedaan. Onderzoek en documenten worden niet laat of pas na veel aandringen van de Kamer en onderzoeksjournalisten openbaar gemaakt. Dat belooft weinig goeds voor de toekomst, terwijl dan juist een robuust besef over wat juist is en wat nodig is om onze rechtsstaat en onze democratie te kunnen verstevigen wordt gevraagd, voorzitter. Ook de problemen waar ons land mee kampt zijn niet kleiner geworden. De komende weken gaat de Partij van de Arbeid daarom voorstellen doen om daar verandering in te brengen, want verandering is ook nodig. De wooncrisis moet worden opgelost, de klimaatcrisis moet worden opgelost, de groeiende ongelijkheid moet een halt worden toegeroepen. Iedereen moet gelijke kansen krijgen. Voorzitter, die voorstellen zullen wij indienen bij de begrotingen. Ik
Ik heb steeds benadrukt afgelopen half jaar dat Nederland een nieuw kabinet nodig heeft. En dat er thans inhoudelijke gesprekken worden gestart om een meerderheidscoalitie te vormen, vinden wij een juiste stap. De Partij van de Arbeid heeft wel zorgen, ik heb dat net ook uitgesproken in mijn interruptie op mevrouw Kaag, over de positie van de informateur, de heer Koolmees. En nogmaals, niet om zijn persoon, maar juist omdat er belangrijke opdrachten ook de komende maanden liggen die op sociale zaken en werkgelegenheid uitgevoerd moeten worden. Pensioenakkoord moet worden uitgewerkt. Net als veel van mijn collega's krijg ik daar elke dag berichten over van mensen die zich zorgen maken over hun pensioen. Voorzitter, voor de Partij van de Arbeid is nu verder geen enkele rol weggelegd in de doorstart van kabinet Rutte 3. We hebben ons bereid getoond om deel te nemen aan coalitiebesprekingen, om te kijken of we het maximale konden bereiken voor de kiezers van de Partij van de Arbeid. Maar dat gaan wij natuurlijk niet doen als zijwieltjes van een toekomstig kabinet Rutte, waarbij andere partijen aan het stuur zitten. Dus voor alle duidelijkheid, de Partij van de Arbeid zal niet in een later stadium alsnog aanschuiven bij deze vier partijen en wij gaan ook geen bewindspersonen leveren. Het is nu aan de vier onderhandelende partijen om tot een regeerakkoord te komen en daar in samenspraak met de Staten-Generaal meerderheden voor te verzamelen. Wij gaan als serieuze oppositiepartij het debat aan met het te vormen kabinet. En ik ga er zomaar van uit, voorzitter, dat wij alternatieve voorstellen zullen doen omdat verandering echt nodig is. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Ploemen. Dan geef ik het woord aan de heer Klaver van GroenLinks. Voorzitter, ik denk dat er niemand of in ieder geval weinig mensen in deze zaal zijn die vorige week dachten dat we vandaag een debat zouden hebben over het idee dat de oude coalitie door zou gaan. In ieder geval ik niet. Het is ook niet mijn gewenste coalitie, maar ik wil een groot compliment geven aan de heer Remkes. Ik had het genoegen om daar vorige week te mogen zitten. En alles wat ik dacht dat er lichtelijk werd overdreven over tot welke zaken hij in staat was, maar dat hij op de een of andere manier toch voor elkaar heeft gekregen dat de oude coalitie een doorstart kan maken. Ik weet nog steeds niet hoe, ik ben er nog steeds beduust van, maar dat verdient een compliment. Voorzitter, het is goed dat er eindelijk inhoudelijk gesproken gaat worden. Het is niet de coalitie die wij op het oog hadden. Ik vind het jammer dat VVD en CDA zijn blijven weigeren om over de inhoud echt te onderhandelen. Maar het is zoals het is. En deze coalitie die gaat nu met deze partijen met elkaar verder praten. Maar ik heb wel een aantal zorgen. Eigenlijk drie. De eerste zorg heeft ermee te maken dat dit kabinet is afgetreden vanwege het toeslagenschandaal. En ik vond ook in het debat met mevrouw Hermans dat daar iets te makkelijk overheen werd gestapt. Mensen die de vernieling in zijn gereden door een overheid, die zich in de steek gelaten voelen door het laatste kabinet, door een coalitie, die gaan gewoon verder, ondanks dat ze zijn afgetreden. En ik vind dat je daar niet makkelijk overheen kan stappen, omdat het ook echt iets doet met het vertrouwen van mensen in de politiek. Namelijk, je kan niet doen wat je wil, het blijft zonder gevolgen. En het is te makkelijk te zeggen, dit is de verkiezingsuitslag. Er zijn heel veel combinaties mogelijk, veel meer dan deze. Mijn tweede zorg is inhoudelijk. Er wordt gesproken over de grote uitdagingen van onze tijd. Guess what? Het was de afgelopen 10 jaar al en ook de afgelopen 4 jaar. Stikstof was 2,5 jaar geleden een groot probleem. En een groot man, nog groter dan ik dacht dat hij toen al was, heeft daar een rapport over geschreven. Hij zit hier links van mij. Daar heeft het kabinet niks mee gedaan. Daar is de coalitie niet uitgekomen. Dat probleem is niet aangepakt. En ja, er is een ambitieuze klimaatwet aangenomen. Dat was een initiatiefwet uit de Tweede Kamer. Veel waardering voor het feit dat we daar als coalitie en oppositie op die wet hebben kunnen samenwerken. Maar die doelstellingen zijn niet gehaald. En de afgelopen kabinetsperiode is er meer geld uitgegeven aan privaat onderwijs in Nederland. Is de kansenongelijkheid juist toegenomen? En mijn vraag eigenlijk is, op welke wijze heeft de heer Remkes zich ervan gevergewist dat al die zaken waar de afgelopen jaren geen vooruitgang op is geboekt, niet voldoende, dat het niet is aangepakt, waarom hij er nu vertrouwen in heeft dat dat nu wel zou gebeuren. En ten derde gaat het over de medisch-ethische kwesties. Ik had het er zojuist al over. Ik vind het ongelooflijk belangrijk dat dat een kwestie is van de Kamer. Dat daar geen afspraken over worden gemaakt
in een regeerakkoord. Ik vind dat iedereen hier bij dit soort zaken over leven en dood, dat hoort meer dan ooit bij die nieuwe bestuurscultuur, maar ik heb het altijd al vinden passen bij deze Kamer. Ieder Kamerlid moet daar zelf over kunnen beslissen. En ik vind het belangrijk dat als hier een wet wordt aangenomen in de Tweede Kamer, dat een kabinet die wet ook ondertekent en dat die ook uitgevoerd kan worden. En ik wil graag van de heer Remkes weten of hij hierop heeft doorgevraagd, niet zozeer over afspraken, maar of hij hier wel op heeft doorgevraagd, omdat dit potentieel het kabinet instabiel kan maken. En als er één ding is wat we niet kunnen gebruiken, is het na 7 maanden een instabiel dat voordat het begint al op 1 been staat. Dus ik wil daar graag een helder antwoord op. Voorzitter, ik kom tot een afronding. Veel valt er niet meer over te zeggen. Wij waren bereid samen met de Partij van de Arbeid om te onderhandelen over een meerderheidskabinet. Ondanks alles wat er is gebeurd. En ik wil hier ook volstrekt helder zijn. Wij gaan inderdaad niet een kabinet Rutte 3 zoals dat nu wordt samengesteld gedogen. We gaan daar vooraf geen afspraken over maken. Wij wachten keurig tot de voorstellen van het kabinet naar de Kamer komen. En waar wij voor zijn, zijn we voor. Waar we tegen zijn, zijn we tegen. En daar waar we voorstellen beter kunnen maken, zullen we met alternatieven komen. En daar waar voorstellen moeten worden tegengehouden, ik zie u hier in deze Kamer. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan mevrouw Ouwehand van de Partij voor de Dieren. Voorzitter, dank u wel. Voorzitter, de grote vraag is, hoe kan dezelfde regering nu opeens vernieuwend zijn? Waar zouden we dat vertrouwen in vredesnaam op moeten baseren? Voorzitter, en dat is niet alleen de vraag die de Partij voor de Dieren stelt, maar heel indringend de slachtoffers van het toeslagenschandaal, die terecht zeggen, het lijkt wel alsof Den Haag vergeten is waar deze hele politieke crisis mee begonnen is. En waar zouden wij vertrouwen in moeten stellen als we zien dat niet alleen toen het eindelijk naar boven kwam het kabinet is afgetreden, maar dat ze vervolgens doorgingen. En dat we nu zien dat de staatssecretaris die demissionair deze mensen moet helpen, precies dezelfde reflexen vertoont als die de aanleiding waren voor het aftreden. Verdoezelen. Wegmoffelen dat er onder ede is gelogen. Voorzitter, en partijen die hier zeggen, we moeten deze mensen recht doen, we moeten alles op alles zetten om het leed te verzachten, die kunnen toch onmogelijk hun oren dicht houden voor wat deze mensen zeggen. Dat het hen gewoon pijn doet. Dat deze coalitie opnieuw door zou gaan met VVD-leider Mark Rutte. Voorzitter, de VVD heeft vastgehouden aan Rutte als leider van de fractie, als voorman voor het nieuwe kabinet. Dat is de man die tegen de Kamer heeft gelogen. Niet 1 keer, niet 2 keer, maar vele malen. Waar moeten wij dan het vertrouwen in hebben dat het volgende kabinet wel netjes met de rechtsstatelijke verhoudingen om zal gaan? Een kabinet dat niet alleen stikstofcrisis heeft veroorzaakt, waardoor onze natuur dramatisch verslechtert, boeren in een steeds grotere knel zijn komen te zitten en het hele land zo ongeveer op slot ligt. De gedeputeerde in de provincie Gelderland zegt, ja, ik zou wel willen bouwen, maar 70% van wat we willen kan gewoon niet vanwege stikstof. Het was niet zo alsof dit kabinet zijn uiterste best heeft gedaan om die problemen op te lossen en dat het jammerlijk niet is gelukt. Nee, er moest een commissie worden aangesteld. En vervolgens kwam die commissie met een rapport en dat wordt dan niet uitgevoerd. En nu moeten wij er vertrouwen in hebben dat die grote problemen waar Nederland voor staat worden opgelost als de zittende coalitie gewoon doorgaat. Voorzitter, ik denk niet dat mensen in Nederland hiermee geholpen zijn. En ik denk dat het grote probleem waar we ons mee geconfronteerd zien niet is dat partijen niet tot onderhandelingen zouden kunnen komen over een nieuw kabinet, maar dat het diepe probleem is dat het ons niet lukt met deze mensen om een kabinet te vormen waar Nederland vertrouwen in kan hebben. Om een kabinet te vormen dat uit zichzelf weet wat zijn taak is, ongeacht je politieke kleur.
En dat betekent dat de rechtsstaat de ondergrens is waar je je aan moet houden. Het afgelopen kabinet zat daar diep onder. Met de Urgenda-uitspraken, met de stikstofuitspraken en met het ongelofelijke toeslagenschandaal. En datzelfde kabinet wil kennelijk zonder enige reflectie, dat zou mijn vraag zijn aan de informateur, dank voor uw werk overigens, heeft die reflectie plaatsgevonden? Zodat er ook een beginnetje zou kunnen zijn dat er iets van vertrouwen zou kunnen groeien? Volgens mij niet. We zien het demissionaire kabinet precies dezelfde dingen doen als het missionaire kabinet. En de problemen waar mensen mee zitten, daar mogen ze mee blijven zitten. Voorzitter, de Partij voor de Dieren verzet zich met kracht tegen een doorstart van Rutte 3. Mocht dat er toch komen, dan zult u van ons horen in deze Kamer. Dank u wel, mevrouw Ouwehand. Dan geef ik het woord aan de heer Segers van de ChristenUnie. Maar voorzitter, een Amerikaanse vriend van mij die legt een keer haarscherp uit wat nou het verschil is tussen kiezers hier in Nederland en kiezers in de Verenigde Staten. En tussen gekozenen in de Verenigde Staten en gekozenen hier in Nederland. Hij vertelde me dat hij als Amerikaanse kiezer soms zichzelf geweld moest aandoen. Hij had dan de keuze, hij was republikeins ingeschreven, had dan de keuze tussen een democraat en een republikein. En hij had niet gestemd op Trump. En daarmee, dat was geen pijnloze keuze, daarmee moest hij zichzelf enigszins geweld aandoen. Maar als gekozenen heb je daarna een helder mandaat in de Verenigde Staten. Winner takes all. En kan de gekozenen vervolgens aan de slag met zijn eigen programma. Maar in Nederland, zei hij, hebben de kiezers het veel makkelijker. Er is altijd wel een partij ergens bij jou in de buurt. Er is altijd wel een kandidaat die heel erg op jou lijkt. Of in ieder geval die waarden en overtuigingen heeft die jou aanspreken. En daar kun je op kiezen. Maar dan is het moeilijke werk is aan de gekozenen in Nederland. Niemand krijgt een eenduidig mandaat hier en elke gekozene moet, als die echt iets wil bereiken, gaan samenwerken met anderen. En dat is hard werken, dat is moeilijk. Maar als je echt werk wil maken van je idealen, zit er niets anders op. En dat moeilijke werk, dat is wat nu, eindelijk, zes maanden na de verkiezingen, ruim zes maanden na de verkiezingen, wat eindelijk moet beginnen. Eindelijk. En namens de ChristenUnie-fractie leg ik graag mijn kaart op tafel. Het was geen uitgesproken wens van onze fractie om te gaan onderhandelen over een nieuwe coalitie. Maar vorige week heeft de informateur inderdaad op zijn geheel eigen wijze, na zes maanden vruchteloos palaver, een indringend beroep op ons gedaan om wel deel te nemen aan die onderhandelingen. En omdat we steeds hebben gezegd dat wij geen laatste blokkade willen zijn, gaan we die onderhandelingen aan. Gesprekken over een nieuw kabinet zijn wat ons betreft gesprekken over een dienstbare en oplossingsgerichte overheid. Die recht doet aan mensen. Aan slachtoffers van de toeslagaffaire. Mensen in Groningen. Mensen die het echt van die overheid moeten hebben. Mensen die we in de steek hebben gelaten. Gesprekken over een nieuw kabinet zijn wat ons betreft gesprekken over een samenleving met minder ik en meer wij. Over een bestuurscultuur die transparant en eerlijk is. Met open verhoudingen tussen oppositie en coalitie. Mevrouw de voorzitter, Nederland is een prachtig land. Maar dan vooral voor mensen met wie het best goed gaat. En minder voor mensen die in de hoek zitten waar de klappen vallen. En daarom is een gesprek over een nieuw kabinet wat ons betreft ook een gesprek over betaalbare woningen. Meer zekerheid op de arbeidsmarkt. Duurzame, menswaardige economie. Minder schulden, minder armoede, minder dakloosheid. Minder eenzaamheid, minder verslaving. Het is een gesprek over betere zorg voor de schepping, voor het klimaat. Betere zorg voor elkaar, voor kwetsbaar leven, voor onze ouderen. Betere zorg voor migranten. En of ze nu bij ons aankloppen vanwege onze vrijheid of vanwege werk, of ze nu kunnen binnenlaten of niet, het zijn medemensen die een humane behandeling verdienen. Voorzitter, het moeilijke werk begint nu. Zeker voor de vier fracties die bereid zijn om te gaan onderhandelen. Of het gaat lukken, dat moet nog blijken. Maar we gaan ons best doen. Wat ik daarbij oprecht hoop, is dat de grote opgaven en dilemma's waar wij als Nederlandse gekozenen voor staan, in de hele Kamer worden doorleefd. En dat er bij ons allemaal een gedeelde verantwoordelijkheid wordt gevoeld om dit land nog mooier, rechtvaardiger, duurzamer te maken. En dat je daarvoor moet samenwerken, ook tussen oppositie en coalitie.
Mijn vraag aan de informateur, die ik hartelijk dank voor zijn werk. Mijn vraag aan de informateur is of constructieve betrokkenheid waarover hij schrijft ook open staat voor fracties die vorige week woensdag niet in het logement aan de tafel zaten. Ik hoop van wel. En andersom stelde de informateur ons een vraag. Tijdens zijn persconferentie vroeg hij of wij hier in Den Haag gericht zijn op kapotmaken of opbouwen. En ik hoop dat we die vraag even op ons in laten werken. En dan de overtuigde keuze maken om inderdaad te gaan opbouwen. Als ChristenUnie-fractie gaan we daar onze schouders onder zetten. En we hebben daarbij alle vertrouwen in de informateurs die dat proces gaan leiden. Dank u wel. Er zijn een aantal interrupties. Allereerst de heer Klaver, dan mevrouw Ouwehand en dan mevrouw Van der Plas. Voorzitter, ik heb ook een vraag over de medisch-ethische kwesties. En dat vraag ik omdat het mij gaat over de stabiliteit van een nieuw kabinet. Ik wil zeker weten dat daar een kabinet zit, want die grote uitdagingen, daar hebben we jaren voor nodig. En daarom is mijn vraag eigenlijk de volgende. Stel je voor dat hier in de Tweede Kamer, er liggen een aantal initiatiefwetten, onder andere van mijn fractie. Ik heb goede hoop dat dat vrije kwesties zijn, ook voor een nieuw kabinet die we kunnen bespreken. Als die worden aangenomen, moeten ze gecontrasigneerd worden, dus ook getekend worden door het kabinet. Is de heer Segers, vindt hij dat bij die nieuwe bestuurscultuur hoort, dat als dat wordt aangenomen in de Kamer, dat ook een kabinet waar zijn ministers in zitten, zo'n wet zullen ondertekenen? De heer Segers. Meneer de voorzitter, het enige waarmee ik op pad ga richting de onderhandelingstafel, dat is mijn eigen verkiezingsprogramma en dat is mijn eigen overtuiging. Daar gaan we praten en gaan we zoveel mogelijk van proberen te realiseren. Er zijn altijd elementen in het programma waarin je als partij, en zeker als kleinere partij, kwetsbaar bent. Dat geldt voor de heer Klaver bijvoorbeeld als het gaat om migratiebeleid. Dat is ook een zaak van leven en dood, van humaniteit. Waar hij 4 jaar geleden heeft gezegd, er is een morele ondergrens en die wil ik bewaken. Ik kan me zo maar voorstellen dat het voor hem lastig is om te zeggen, nou, in een Kamer waar misschien een meerderheid echt een andere opvatting heeft, zou ik daar kwetsbaar in kunnen zijn? Daar wil ik over spreken. Dus ik ga daarover spreken. Dus ik ga ook spreken over mijn kwetsbaarheid. Ook over posities waar ik een kleine minderheid ben. En of we eruit komen, dat gaan we zien. De heer Klaver, tot slot. Voorzitter, dat begrijp ik. Dus daar loop ik niet op vooruit. Ik begrijp dat u daarover gaat spreken. Dat u ook gaat aangeven wat u wel of niet. Ik had een hele specifieke vraag. En dat is, als u straks zitting heeft in een kabinet, en dat is ook een vraag die ik aan de informateur heb gesteld om te kijken of hij daarnaar heeft geïnformeerd. Het moment dat u dan weigert om de handtekening te zetten, dat u dat niet accepteert, dan hebben we een kabinetscrisis. En wat ik niet wil is dat we na 7 maanden met elkaar niet praten, dat er nu onderhandeld wordt, dat er straks een kabinet zit, en dat we dan binnen no time in een kabinetscrisis zitten. En daar vraag ik naar wat meer zekerheid. Dus ik was heel specifiek als het gaat over het kabinet. Is de heer Segers bereid, om de vraag nog een keer te herhalen, als ze in het kabinet zitten, als een meerderheid in de Kamer zo'n wet aanneemt, waar we het over hebben, dat die dan wordt getekend door het kabinet waar hij zitting in heeft, zonder dat het kabinet valt? De heer Segers. Ja, het klinkt nu alsof de heer Klaver maar één wens heeft, is dat het volgende kabinet bestaande deze 4 partijen toch echt de 4 jaar volmaken en dat het allemaal heel erg stabiel wordt. Zo klinkt het. Maar wat er natuurlijk zit, is dat hij natuurlijk op een punt nu aan het duwen is waar grote verschillen over bestaan. Daarover moeten we praten. Dat zijn verschillen waar ik, mijn partij, potentieel kwetsbaar ben. Zoals GroenLinks met de ChristenUnie kwetsbaar kan zijn als het gaat om migratie, humaan asielbeleid. Natuurlijk praat je erover. Natuurlijk ga je dan praten over verschillende scenario's. Hoe ga je daarmee om? Dan kun je niet van tevoren zeggen, alles is een vrije kwestie. Je kunt ook niet zeggen, niks is een vrije kwestie. We gaan alles dicht regelen. Dat kun je niet zeggen. We gaan praten. We gaan praten over onze idealen. We gaan praten om eruit te komen. En we gaan kijken hoe ver we komen. Afrondend. Ja, zeker afrondend. Kijk, waarom ik deze... Ik snap deze opstelling. En als het direct na de verkiezingen was onderhandeld, had ik dat ook volstrekt begrepen. Dan is dat gewoon aan die onderhandelingstafel. We zijn nu een half jaar verder. En dan wil ik weten of de combinatie die gaat onderhandelen, of de informateur heeft afgetast of dit wel een stabiel kabinet is. En ik ben bloedserieus over de 4 jaar die een kabinet moet volmaken. Ik vind namelijk met alle uitdagingen die er liggen en met al het gouden hoe van de afgelopen maand dat er een kabinet moet zitten dat zich op de grote uitdagingen kan focussen. En daarom heb ik een hele precieze vraag. En dat gaat namelijk over niet over hoe de Kamer zich opstelt, maar over hoe de kabinetsploeg zich opstelt. Als er iets getekend moet worden, betekent dat een kabinetscrisis of niet? En ik constateer dat ik daar geen antwoord op krijg. En dat baart mij grote zorgen over de stabiliteit van een toekomstig kabinet.
Ja, dat kan zijn dat u daar grote zorgen over heeft. Maar dat zal toch echt moeten blijken als het lukt met de onderhandelingen. Als je eruit komt, als hier een regeringsverklaring ligt waar je over debatteert. En dan kun je alle kritische vragen stellen en dan kun je alle scenario's doorakkeren. Maar je kunt er maar op één manier achterkomen of het gaat werken. Door aan te schuiven en te praten. Dat is de enige manier waarop het werkt. Dat is waar vier partijen nu uiteindelijk, inderdaad na 6 maanden met heel veel gedoe, waar we allemaal de balen van hebben, nu toe bereid zijn. En het enige antwoord wat ik kan geven is het antwoord wat we gaan vinden aan de onderhandelingstafel. Mevrouw Ouwehand, Partij voor de Dieren. Dank u wel. Mevrouw Ouwehand, Partij voor de Dieren. Ja, voorzitter, dank u wel. Voorzitter, mijn vraag gaat over zouden we ervan uit mogen gaan dat er ook daadwerkelijk iets verandert? En dan noem ik even stikstof als grootste casus. Het was een ChristenUnie-bewindspersoon die daar verantwoordelijkheid voor droeg. Er kwam een uitspraak van de rechter. Er kwam een aanpak en topambtenaren en alle juristen zeggen nu, ja, het is eigenlijk niet goed. Ik wil heel graag weten, wat is daar nou gebeurd? Kan de heer Segers dat gewoon vertellen? Omdat ik denk dat als je daar niet op reflecteert, dat er ook geen enkele hoop is op daadwerkelijke verandering in een nieuw kabinet. Dus hoe is dat nou gegaan? Dat er een stikstofaanpak kwam die nog steeds niet voldoet aan die uitspraak van de rechter. Heer Segers. Dat er niks is gedaan, dat is niet helemaal mijn perceptie. Dat is ook niet de perceptie van een aantal andere partijen. We hebben daar uren en uren over gesproken. Er ligt een wet hier die uiteindelijk uw steun niet kon krijgen, maar wel een meerderheid van de Kamer. Er zijn eerste stappen gezet. Dat het niet genoeg is, is evident. Dat dat een van de grote uitdagingen is, denk ook aan woningbouw, maar denk ook aan een eerlijke verdeling van de schaarste. De schaarste van ruimte, van grond, van lucht, van schone lucht. Die moet eerlijk verdeeld worden. Dat dat een van de grote uitdagingen is voor een nieuw kabinet, is evident. En ook daarover gaan we praten. Ja, mevrouw Ouwehand, tot slot. Ik zei niet dat er niks is gedaan. Ik zei wat er uiteindelijk gebeurde, voldoet nog steeds niet aan de uitspraak van de rechter. En ik vraag dat omdat ik mijn punt herhaal, ongeacht je politieke kleur. Als je in het kabinet zit, dan mag Nederland erop rekenen dat je doet wat de rechtsstaat gewoon van je vraagt. En dat is bij stikstof niet gebeurd. En ik zou zo graag willen weten, klopt mijn indruk dat dat gewoon smerige politieke onderhandelingen zijn geweest? En dat hele kabinet, dat het eigenlijk niks kan schelen wat die rechter daar heeft gezegd. Want de VVD wilde niet met de auto's en met de boeren niet. En dat dat dus de handelwijze was van Rutte 3. En als je daar niet op reflecteert en ook gewoon met onderdeelt, ja, inderdaad, zo ging dat. Het was ordinair handjeklap. En wat de rechter ervan vond, ja, dat was voor ons secundair. Belangrijker was dat we een dealtje hadden. Geritsel, geregel. En als je daar niet op reflecteert, hoe moeten we er dan op kunnen vertrouwen dat het volgende kabinet wel die moeilijke besluiten gaat nemen? De heer Segers. Ik zie het niet. De heer Segers. Ik vind het wel interessant om zo'n vurig pleidooi voor de rechtsstaat te horen van een partij die vervolgens als een coronapas wordt gehandhaafd en dat in het geval van een restaurant daar, nou ja, dagenlang op de stoep staat om te protesteren en te zeggen dat het allemaal niet deugt. Dan geldt die rechtsstaat blijkbaar eventjes niet. Die rechtsstaat geldt voor ons allemaal. En of we het leuk vinden of niet. En de uitspraak van de Raad van State over stikstof was een hele ingrijpende. Die was ongelooflijk heftig. Dat leidde onmiddellijk tot hele lange, hele ingrijpende, diepgravende gesprekken binnen de coalitie. Die leidden tot wetgeving. Waarbij we nu constateren, het is nog niet genoeg. Er moet meer gebeuren. Maar het moet wel rechtvaardig. Het moet wel eerlijk. Het raakt bedrijven, het raakt eigendom van mensen, het raakt emoties. Dat is een heel groot onderwerp. En dan vind ik het zo makkelijk om dan hier naar voren te kruipen als een partij die nog groter is dan mijn partij. Heel makkelijk te zeggen, jullie doen niks en het is allemaal vreselijk en schandalig. Ja, vervolgens, ik trek me overal aan en ik doe een pet op en ik ga proberen dat dorpshuis van ons, wat we met elkaar allemaal moeten onderhouden, om dat weer een beetje een likje verf te geven en daar weer een beetje mee voor in te zetten. Ik zou zeggen, doe ook eens mee. Trek ook eens overal aan en een helm op en ga meetimmeren. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan de heer Jansen. Nee, iedereen heeft 6 interrupties. Nou, dit was onderdeel van het debat. Ja, ik zie ook al twijfels in de zaal. Iedereen heeft 6 interrupties. Mevrouw van der Plas heeft nog wel een... Nee, mevrouw Ouwehand. Iedereen heeft echt 6 interrupties. Het is gewoon onderdeel van het debat. Mevrouw van der Plas. Dank u wel. Ik was even benieuwd naar wanneer het voor ChristenUnie eigenlijk einde verhaal is in het onderhandelen over het nieuw kabinet. De medische-ethische kwesties, dat weet ik, dat zijn zware onderhandelingen.
En wanneer de heer Zegers denkt van, als het dan is afgelopen, stel dat, dat u er niet uitkomt, vindt u dan ook dat het gewoon klaar moet zijn en dat er dan nieuwe verkiezingen moeten komen? De heer Zegers. Zo, wat een somberheid. Dus ik moet eigenlijk al mijn kaarten op tafel leggen. Dus ik moet aangeven zeg maar, wat voor mij de rode lijn is. Ik denk dat dat onderhandelingstechnisch niet helemaal in mijn belang is om dat nu zo te vertellen. Dus dat ga ik ook niet doen. Ik ga proberen zoveel mogelijk van mijn idealen te verwezenlijken. En op onderdelen lopen die gelijk met andere partijen. Soms staat dat tegenover elkaar. En dat wordt de ingewikkelde puzzel. Kun je eruit komen? Dat is de grote vraag. En dat weet ik niet. Mevrouw Van der Plas, tot slot. Ja, dus volgens mij helemaal niet ineens een kaart op tafel leggen. Want het medische ethische kwesties en dat soort zaken, die heeft u wel vaker openbaar besproken. Dus dat is geen geheim. Voor mij de belangrijkste vraag is van, is het als deze onderhandelingen dan niet lukken, want die optie is er gewoon, is het dan voor ChristenUnie zoiets van, weet je, dan stoppen we er ook mee en dan is het ook gewoon tijd voor nieuwe verkiezingen. Dat was eigenlijk mijn aansluitende vraag. Ja, dat vind ik allemaal veel te prematuur. Waar het om gaat is niet zozeer mijn angst voor waar ik verlies, maar mijn hoop op daar waar we kunnen winnen. Waar we toe kunnen werken naar een dienstbare, oplossingsgerichte overheid die recht doet aan mensen. Dat we nu de grote uitdagingen waar we voor staan, dat we eindeloos nog een keer 6 maanden door kunnen palaveren en nergens komen, dat er nu 4 partijen zijn die de handen ineens slaan en zeggen, nou weet je wat, we hebben echt grote verschillen. Maar we hebben ook overeenkomsten en daar vinden we elkaar. En we gaan eens even dit land nog een duw geven en kijken of we het een beetje mooier en beter kunnen maken. Dat is waar mijn hoop zit. En dat ik nog allerlei vrees en angst heb, die probeer ik af en toe zoveel mogelijk weg te duwen. En probeer me echt te richten op de hoop die ik nu vooral koester. Mevrouw Ouwehand is nog steeds niet weg. Ik zie het. Mevrouw Ouwehand, wat wilt u zeggen? Ja, voorzitter, het is goed gebruikt dat je een persoonlijk feit mag maken. Dat zou ik graag doen. De heer Zegers verwijt mij dat ik terechtstaat dan weer wel en dan weer niet serieus neem. Die indruk wil ik heel graag wegnemen. Ik heb getwitterd over een restaurant die weigerde de coronapas te handhaven. Maar dat is voor eigen rekening. Dus je mag burgerlijk ongehoorzaam zijn. En ik heb ook gezegd, dan draag je ook zelf de gevolgen daarvoor. Ik heb me actief uitgesproken tegen holocaustvergelijkingen. Ik steun dat protest voor die deuren helemaal niet. Dus het zou de heer Zegers sieren als hij die indruk hier ook niet in de zaal wekt. Dat wilde ik graag zeggen. Waarvan akte. Ik dank u wel, mevrouw Ouwehand. Ik kijk even naar mevrouw Simons. Meneer Zegers. Mevrouw Simons van B1 heeft ook nog een vraag. Ja, gaat uw gang. Ja, voorzitter, dank u. Ik ben erg onder de indruk van de hoop die de heer Zegers uitstraalt. De hoop dat het allemaal beter zal gaan. De hoop dat we kunnen gaan werken aan de wederopbouw van dit land. De hoop dat we de wooncrisis kunnen gaan aanpakken. De hoop dat het allemaal wel weer goed komt. Gebaseerd waarop, vraag ik mij met mevrouw Ouwehand af. En het antwoord is tot op heden uitgebleven, voorzitter. Want hoe moet Nederland, hoe moet deze Kamer, hoe moeten wij vertrouwen hebben dat exact diezelfde mensen die verantwoordelijk zijn voor de puinhoop waar we ons op dit moment in bevinden, voorzitter. Dat exact diezelfde mensen. En de ChristenUnie was ook een van de partijen van het vorige kabinet, het demissionaire kabinet. Waar moeten wij dat vertrouwen op baseren, voorzitter, alstublieft. De heer Zegers. Ik vind het, om te spreken over Nederland als een land van alleen maar puinhopen, vind ik echt veel te somber. Waar ik over heb gesproken is een Nederland wat heel goed is voor mensen met wie het best goed gaat en die goed kunnen meekomen, maar waarin te veel mensen nog achterop raken. Daar maak ik mij zorgen over. Over betaalbare woningen, over een eerlijke verdeling van de welvaart. Dus er zijn ook echt onderwerpen waar wij nu het rechtvaardiger en beter moeten maken. Waar is mijn hoop op gebaseerd? Mijn hoop is gebaseerd op vertrouwen, en dat geldt voor bijna iedereen in deze Kamer, dat iedereen hier 's ochtends opstaat met maar één wil. En dat is Nederland een beetje mooier maken. En dat gaat dwars door alle partijen heen. Ik ken mijn collega's langer dan vandaag. Ik ken u ook inmiddels een heel klein beetje. We hebben politieke verschillen. Maar er is een gedeelde passie voor Nederland. En dat komt er niet altijd even goed uit. Daar zal ik zelf ook debet aan zijn en ik zal het zelf ook niet altijd even eloquent verwoorden. Maar ik weet dat de meeste mensen dit vak hebben gekozen omdat ze hart hebben voor Nederland. En dat proef ik bij niet alleen deze 4 partijen, maar dat proef ik bij veel meer partijen. Dus ik ga echt niet mee in uw cynisme dat het allemaal niks is en dat het allemaal niks kan worden. We moeten er wat van maken en daar ga ik echt ontzettend mijn best voor doen. Mevrouw Simons. Dank u, voorzitter. Die wil was er bij deze 150 mensen de afgelopen tijd ook.
Die wil was er bij de partijen die onderdeel waren van het missionaire, dan wel demissionaire kabinet ook. We hebben een probleem op de woningmarkt dat 2-3 generaties beïnvloedt. Die mensen zitten nu ook te kijken en denken, ja, als ik moet rekenen op dezelfde club mensen die de afgelopen 4 jaar ook elke dag fris en vrolijk opstonden en dachten, we gaan het beter maken, dan is dat een ijdele hoop. Dus hoe graag ik ook, en ik deel de eigenschap met de heer Segers hoor, ik ben ook een positief mens van nature. Oh, dat klonk even niet zo. Mevrouw Simons is aan het woord. Het zal u verbazen. Maar alsnog denk ik dat het Nederlandse burger iets meer nodig heeft dan, er zitten daar 150 mensen die elke dag opstaan met een positief gemoed. De feiten spreken voor zich. We hadden een kabinet dat verantwoordelijk is, hoe je het ook wendt of keert, voor het allergrootste overheidsschandaal uit onze parlementaire geschiedenis, waarvan we met zekerheid kunnen stellen dat het enkele generaties gaat duren voordat die puinhoop is opgelost. We hebben een wooncrisis die effect heeft op de komende 2-3 generaties. We hebben problemen in de zorg. Ik hoef het hier allemaal niet te herhalen. Iedereen hier in deze Kamer en zeker de mensen thuis, want die leven de gevolgen, weten hoe laat het is. Dan vind ik dat als ik de heer Segers vraag, waar moeten wij met z'n allen, 17 miljoen Nederlanders, niet alleen dat clubje met wie het goed gaat, die rijker is geworden tijdens de crisis, maar de gewone Nederlander, ja, waar moeten wij dat vertrouwen dan op baseren? De heer Segers. Voorzitter, ik ken verschillende slachtoffers van die toeslagaffaire en mijn collega Don Seder, die daar achter staat, die heeft ze in zijn vorig leven als advocaat heeft verschillende van hen bijgestaan. Ik ken nog veel meer mensen die geen betaalbaar huis kunnen krijgen. Ik ken nog veel meer mensen die van baantje naar baantje gaan, onbetaald worden. Als ik naar hen terug ga en zeg van joh, na 6 maanden, we hebben heel veel gedoe gehad, werd er een beroep op mij gedaan en had ik de kans om iets voor jou te doen. Maar de puinhoop was te groot, het was te ingewikkeld. We zaten met diezelfde partijen. Ik vond het toch een beetje lastig. Ik ben weggelopen. Ik denk dat ik me slechter zou voelen, dat ik het met een slechter verhaal bij hen thuis zou komen, dan wanneer ik naartoe ga en zeg, luister eens, ik heb alles gedaan wat ik kon. En misschien lukt niet alles, maar ik heb alles gedaan wat ik kon, met mijn beste weten, mijn beste kunnen. Daarom ben ik de politiek ingegaan. Daarom ga ik nu aan de slag. Kijken of we eruit kunnen komen. En dat is de enige manier waarop ik hen onder ogen kan komen. Niet door nu weg te lopen. Mevrouw Simons. Dank u, voorzitter. Het is niet het antwoord op de vraag. Tenzij het antwoord op de vraag is, waar moeten wij onze hoop op baseren, op het feit dat de heer Segers opnieuw bereid is een kabinet in te stappen. Want het is geen antwoord op de vraag. Ik heb niet aan de heer Segers gevraagd waarom hij zich geroepen voelt om dat te doen. Ik heb ook niet aan de heer Segers gevraagd hoeveel toeslagenouders hij kent. Ik heb ook niet aan de heer Segers gevraagd wat hij tegen zijn kennissen zegt op het moment dat zij de hoop verliezen. Ik heb tenzij het antwoord is dat meneer Segers de hoop is. Nou, dat is... Ik zou graag een antwoord op de vraag willen. Waar moeten wij hier met zo'n 150'en en 17 miljoen mensen in Nederland de hoop vandaan halen dat exact dezelfde mensen met exact dezelfde partijen, daar hebben we het mee te doen gezien een verkiezingsuitslag, maar dat exact dezelfde mensen het totaal anders gaan doen en al die problemen waarvoor ze verantwoordelijk waren, ook toen ze de afgelopen 4 jaar met frisse moed 's morgens opstonden en dachten, we gaan er weer tegenaan. Wat is het grote verschil? Waar moeten wij die hoop uit putten? Wat moet Dank ik wel. Zeggen tegen de mensen die mij die vraag stellen? Behalve, maar nu gaat Segers er tegenaan. De heer Segers. Ik ga daarna tegenaan, maar het enige waarmee ik ze uiteindelijk hen kan overtuigen is met resultaten en niet met mooie woorden. En voor resultaten moet je heel hard werken en dat ga ik nu doen. Dank u wel, meneer Segers. Dan geef ik het woord aan de heer Jansen van Forum voor Democratie. Uitgang. Ja, dank u wel, voorzitter. Volgens Amerikaanse cabaretier Jay Leno is politiek in feite niets anders, en ik citeer, showbusiness for ugly people. Nou, showbusiness is het zeker.
Het is één groot theaterstuk waarin acteurs hun rollen spelen. Boosheid, verantwoordelijkheid, geschoktheid, walging horen we vaak, twijfel enzovoorts. En nu verwacht men van de oppositie dat men boos is, dat het een verraad is aan de kiezers, dat de coalitiepartijen die er al zijn doorgaan met een nieuw kabinet. En natuurlijk ging dat gewoon gebeuren. Na de verkiezingsuitslag van maart ging het gewoon gebeuren dat deze coalitie doorging. Dat was volstrekt logisch. En het is ook allemaal heel erg grappig om te zien wat hier gebeurt als je gewoon door hebt wat er aan de hand is. Want voorzitter, in ons land hebben we te maken met een kartel. Net als in de rest van de wereld, de meeste westerse landen, is ook zo'n kartel. Het lijkt misschien alsof er verschillende partijen zijn. Het lijkt misschien alsof er een felle verkiezingsstrijd is. En het lijkt misschien groot en meeslepend dat het gaat over principiële bezwaren en al die dingen. Maar het is allemaal schijn. Het is showbusiness for ugly people. Want op hoofdlijnen zijn ze het allemaal roerend met elkaar eens. Of je nou VVD en CDA met de PvdA krijgt. Of D66 en VVD met GroenLinks. Of PvdA en CDA met de ChristenUnie. Het maakt geen klap uit. Behalve voor hun persoonlijke carrièrepart. Voor de pikorde in de eigen wandelgangen. Voor hun status en hun cv. En voor het beleid. Voor het land. Ze zijn allemaal voorstander van het uitgeven van honderden miljarden aan klimaatbeleid. Ze zijn allemaal voorstander van het voortduren van de massale immigratie. Het opgaan van Nederland in een Europese superstaat. Voor al die wokeness en LGBTQI+, identiteitspolitiek, sorry zeggen voor ons mooie verleden. Internationaal recht, regime change in het Midden-Oosten, ruzie maken met Rusland, het uitfaseren van cash geld. En natuurlijk vaccinatieprogramma's, lockdowns en QR-codes. En daarom diende de VVD ook samen met GroenLinks de klimaatwet in. Daarom zegt het CDA dat we de Europese Unie nodig hebben om klimaatbeleid te voeren. Daarom breekt Mark Rutte al 10 jaar ieder immigratierecord. Het is niet zo dat ze eigenlijk iets anders willen, maar dat er via coalitievorming gedwongen zijn tot dit beleid. Nee, ze willen dit beleid. En door het theaterspel laten ze mensen geloven dat het eigenlijk anders is. Ze houden de illusie van keuze in stand. En het tragiek is dat heel veel mensen dit nog altijd niet zien. En ik noem maar een voorbeeld. De meeste mensen in Nederland willen geen massale immigratie. En toch stemt het overgrote deel van de mensen in ons land op partijen die dat wel doen. En de meeste mensen willen ook geen 1000 miljard uitgeven aan klimaatbeleid. En toch stemmen ze op partijen die dat wel willen. Maurice de Hond die onderzocht afgelopen week in hoeverre mensen een correcte inschatting kunnen maken van het gevaar voor corona voor ongevaccineerden. Het correcte antwoord is dat minder dan 1% van de ongevaccineerden in het ziekenhuis belandt na het krijgen van corona. 60% van de CDA-stemmers geloofde echter dat een derde van die mensen in het ziekenhuis zou belanden. 50% van de PvdA-stemmers, 40% van de VVD'ers en een kwart van de D66'ers. Het wijst erop dat mensen volledig verkeerd geïnformeerd zijn. Het is het gevolg van structurele desinformatie in de traditionele media. 600 dagen lang stonden de kranten vol met de meest dramatische koppen over corona, waardoor mensen in Nederland het idee hebben dat ze volledig op het verkeerde been zijn gezet over de gevaren van dit virus. En dat is niet anders met deze formatie. Ook hierover doet de parlementaire pers al 7 maanden alsof er iets heel belangrijks gebeurt. Alsof er grote verschillen zijn tussen VVD en D66. Alsof er iets gaat veranderen als de PvdA meedoet in plaats van de ChristenUnie. Terwijl al deze partijen het gewoon eens zijn. Dat moeten mensen gaan beseffen. Dat moet de pers eens gaan opschrijven. Want pas als dat valse bewustzijn wordt afgeworpen, dan kan er iets veranderen in dit land. Dank u wel. Dank u wel, meneer Jansen. En dan geef ik het woord aan de heer Dassen van Volt. Voorzitter, allereerst dank natuurlijk aan de heer Remkes voor zijn werk. Voorzitter, we horen dat het anders zal gaan. Een nieuwe start, een nieuwe richting. Maar dat zal voor veel Nederlanders niet zo voelen. De toeslagenaffaire, de wooncrisis, de stikstofcrisis, de klimaatcrisis. Het zijn crises die de afgelopen jaren alleen maar groter zijn geworden. En voorzitter, natuurlijk is het goed dat partijen na 6,5 maand eindelijk gaan onderhandelen. Maar het zijn wel de 4 partijen die de afgelopen jaren te weinig hebben laten zien.
En dat terwijl Nederland snakt naar ambitieuze voorstellen om de vele crisis aan te pakken. Voorzitter, omdat er al veel wantrouwen is tegenover deze combinatie van partijen, verwachten wij ook dat zij ongekend ambitieuze voorstellen zullen voorleggen om dat vertrouwen te herstellen. En wij zullen een eventueel aanstaand kabinet dan ook op zijn merites beoordelen. Voorzitter, er komen straks tientallen miljarden beschikbaar om klimaat en stikstof aan te pakken. Dat is goed, maar hoe gaat dit geld besteed worden? Het is eenmalig. En zorgen de onderhandelende partijen wel voor structurele verbeteringen, zodat Nederland weer het gevoel krijgt op de politiek te kunnen bouwen. Kijken de partijen vooruit naar 2040? En hoe zorgen we dat iedereen meegenomen wordt, dat de sociale ongelijkheid aangepakt wordt, de rechtsstaat versterkt, dat er wordt geïnvesteerd in digitalisering en innovatie en dat de wooncrisis aangepakt wordt en dat ook onderwijs weer toegankelijk wordt voor iedereen? Voorzitter, in het verslag van informateur Remkes lezen we dat er een beknopt regeerakkoord moet komen. En dat is vaker gezegd, maar het is nog niet gelukt. En ik wil de onderhandelende partijen daarom ook vragen het volgende mee te nemen. Laten we de grote woorden over de nieuwe bestuurscultuur van de afgelopen 6 maanden niet vergeten. Nu de macht voor een meerderheid in het verschiet ligt. Laten we de grote debatten ook echt in deze Kamer voeren. Want we hebben het vaker gezien. Zodra partijen toetreden tot de regeringscoalitie, worden zij huiverig voor al te uitgesproken politieke profilering. Grote tegenstellingen tussen partijen worden achter de schermen uitonderhandeld om gedoe te voorkomen. En deze politieke cultuur werkt verlammend. Voor Kamerleden van de coalitie en voor Kamerleden buiten de coalitie. En de kiezer voelt zich niet vertegenwoordigd omdat het debat niet gevoerd meer wordt. En aan de informateur vraag ik dan ook, hoe wil hij voorkomen dat er alsnog een gedetailleerd regeerakkoord komt? En hoe kijkt hij in deze naar de rol van de partijleiders? Kunnen zij niet beter in de Kamer blijven zitten? Juist om die open bestuurscultuur te bewaken. Voorzitter, wat ons betreft is het noodzakelijk om in een akkoord op hoofdlijnen ook een duidelijk waardekader op te nemen, waar het te voeren beleid aan getoetst kan worden. Maak het beleid vanuit het mensbeeld. De overheid vertrouwt haar burgers, zodat burgers ook de overheid weer kunnen vertrouwen. En als laatste, voorzitter, een akkoord op hoofdlijnen ademt straks ook een duidelijke visie op de Europese samenwerking. Want alleen in Europees verband kunnen wij deze hoofdlijnen uittekenen. Dank u wel. Dank u wel, meneer Dassen. Dan geef ik het woord aan de heer Eerdmans van Jaar 21. Dank je wel, voorzitter. Felicitaties van Jaar 21 voor de heer Remkes. Een doorbraak. Wat je er ook van vindt van de uitkomst. Het is een doorbraak in dit stroperige, moeizame proces. En Sigrid Kaag is er even niet. Zij, het is dit of nieuwe verkiezingen. En dan doen we maar dit, want anders winnen de populisten. Alsof dan het licht uitgaat, voorzitter. Als zittende partijen niet leveren, als kiezers keer op keer eigenlijk dag in dag uit teleurgesteld worden, als fouten niet worden toegegeven, maar worden goed gepraat of geweten worden aan vergeetachtigheid, of als je de uitkomsten van referenda negeert, ja, dan winnen de populisten, links of rechts, om de donder. En als het nu niet gebeurt, dan gebeurt het over 4 jaar. Dus u weet wat u te doen staat, zeg ik tegen mevrouw Kaag. En daar is ze. Welkom. Nieuwe verkiezingen zijn inmiddels voorlopig afgewend. Op het laatste nippertje kan je zeggen. Maar tegen welke prijs? Het kiezen voor de huidige combinatie lijkt een keuze uit armoede. En tegen het zere been van ook het CDA. Die, dacht ik, net als de heer Rutte liever met Jaar 21 om tafel had gezeten dan met Volt of De Haan. No offense. Maar voor nu gaan we dus weer verder met de VVD, die 1200 inkomende asielzoekers per week geen crisis vindt en die een staatssecretaris levert die dit weekend nog zei dat het draagvlak voor de opvang in Nederland groot is en de instroom van de Afghanen even een prop. Dank u wel. Interruptie van de heer Hoekstra, CDA. Ja, voorzitter, met alle waardering voor het enthousiasme wat uit de bijdrage van de heer Eerdmans naar voren komt. Wij hebben een groot aantal combinaties als mogelijk en bespreekbaar genoemd. Maar daar hoort ieder van die partijen ook bij die de heer Eerdmans net als minder aantrekkelijk voor het CDA beschouwde. De heer Eerdmans. Veel dank voor deze toevoeging. Mevrouw Broekers,
is overigens de staatssecretaris die als een van de weinige bewindspersonen nog zit in het kabinet. Het is al met al het tragische gezicht van een zinkend schip. De kiezers rennen weg van Rutte 3 en 4. En dat geldt ook voor de leden van het eigen kabinet. En het duurde even, maar D66 is na een half jaar dan toch dus door de knieën gegaan en gaat doorpraten met de ChristenUnie. En dat zal wat ons betreft ongetwijfeld leiden tot extra eisen op het klimaatgebied in de onderhandelingen. En dan kunnen we vrezen, denk ik, voorzitter, dat de mensen in het land daar de rekening weer voor gaan betalen. Bij het tanken, in de winkel of gewoon via de energierekening. En ook valt te vrezen dat op het punt van migratie strikte afspraken gemaakt zullen worden. Zodat een rechtse meerderheid in deze Kamer wordt ingeperkt in de mogelijkheden. Over klimaat zou je kunnen zeggen dat met het excuus van vorige week van de VVD de laatste hoop op een realistisch en betaalbaar adaptiebeleid is vervlogen. En ik hoop dan wel dat de onderhandelende partijen uiteindelijk voor de optie van kernenergie willen gaan. En durven te erkennen dat van het gasafproject totaal is mislukt en dat ook altijd een mislukking zal blijven. Hoe je ook denkt over het nut van een klimaatakkoord. We zeiden het al eerder, welke coalitie er ook precies uit die groep van 6 of 9 rolt, het maakt inhoudelijk weinig verschil. VVD en D66 schreven een zomerse opzet van een akkoord, een links-progressief verhaal waar zowel CDA als PvdA en GroenLinks zich in konden vinden. De inhoud was het struikelblok niet, de VVD was al links afgeslagen. Enige verschil is nu dat we weten wie het linkse beleid dan gaan uitvoeren. Voorzitter, over onze eigen rol. Wij zijn vanaf begin af aan, vanaf de verkiezingsdag, constructief dit proces ingegaan. We willen meedoen, wilden onze verantwoordelijkheid nemen, ook in de Eerste Kamer. Dat is echter iets anders dan blind tekenen bij het linkse kruisje. Onderhandelen en compromissen sluiten, ja, zonder invloed een coalitie steunen. Nee, natuurlijk niet. Ja 21 is en blijft gericht op resultaat. We zitten in de politiek om zoveel mogelijk te bereiken. Voor onze kiezers een strenger asielbeleid, minder EU, geen klimaatbeleid ten koste van onze welvaart en landschap, lagere lasten en meer veiligheid. Alles wat wij voor elkaar kunnen krijgen voor onze kiezers, of het nu met de coalitie is of de oppositie, wij staan 24/7 voor u beschikbaar. Dan dank ik tot slot voorzitter de heer Remkes voor zijn werkzaamheden namens mijn fractie en een drietal vragen aan hem. 1. Hoe beknopt is een beknopt regeerakkoord? En wat wordt de speelruimte van de Kamer? 2. Hoeveel tijd is er nodig voor een beknopt regeerakkoord? Met andere woorden, wanneer staat dit kabinet op het bordes, denkt de heer Remkes? En 3. Hoe denkt de heer Remkes dat deze coalitie haar plannen ook door de Eerste Kamer krijgt? Dank u wel. Dat is een interruptie van de heer Jansen van Forum voor Democratie. Ja, dank u wel. De heer Eermans baseerde zijn hele verkiezingscampagne op het idee dat hij de VVD naar rechts zou gaan trekken. En, nou, mijn oordeel is dat dat niet heel erg goed gelukt is. Maar waarom ziet hij dat niet? Waarom ziet hij niet dat de VVD gewoon immigratie wil? Dat dat daarom al 10 jaar gebeurt? Dat het niet een ongelukje is wat zomaar is gebeurd? Waarom dringt dat niet door? Heer Eermans. Die vraag zou je aan de VVD moeten stellen, denk ik. Wat ons betreft, kijk, wij zijn in staat met Ja 21... en als het nu niet is, dan is het op termijn om de VVD naar rechts te trekken. Daar ben ik van overtuigd. En ik denk meer in staat dan FVD, als ik zo vrij mag zijn, om het beleid naar rechts bij te stellen. Dat gaat ons nu misschien niet lukken, omdat wij feitelijk geblokkeerd zijn door D66. Ik geloof niet zozeer door VVD en CDA. Maar ik geloof erin dat wij een realistisch verhaal kunnen zijn voor kiezers bij de volgende verkiezing om wel een rechtsbeleid in de startblokken te zetten. De heer Jansen. Sorry. De heer Jansen. Ja, dat is of heel naïef of u liegt gewoon tegen uw kiezers. Want natuurlijk via de voorzitter. Ja. Of de heer Eermans liegt tegen zijn kiezers. Het is natuurlijk niet zo dat de VVD uit de EVRM gaat stappen. Het is niet zo dat de VVD uit de Europese Unie wil. Ze willen in die dingen blijven zitten. En als u dat blijft betogen van nou, we moeten minder immigratie. Dat kan gewoon niet als we in die dingen blijven zitten. Als we in die verdragen blijven. Dus of u snapt het gewoon zelf helemaal niet. Of u bent gewoon aan het liegen. Of de heer Eermans is aan het liegen. De heer Eermans. Ja, u staat weer te blaffen tegen de verkeerde boom. Want dan zou ik zeggen, ga eens kijken bij de VVD en laat uw mening daar horen. Kijk, wij staan misschien in een aantal opzichten ver van elkaar af, maar in een aantal opzichten ook niet. Maar als je er niet meer in gelooft dat je beleid kan bijstellen, als je denkt van ja, we staan hier op de wereld voor onszelf, we gaan de stand van de maan verkennen en we gaan over tot de orde van de dag, ja, dan heb je een hele goede aan de FVD en wat minder bij JA21. Wij zijn realistische partijen die ook weet dat je mee kunt doen en dat je daar ook compromissen voor moet sluiten. Dat je dingen voor elkaar kan krijgen. Maar als je alleen maar gaat staan, blaf aan de zijkant, dan weet je zeker dat er niks verandert. Dus ik geloof dat we dan in een andere soort politiek zitten dan FVD.
Ja. Heer Jansen. U bent duidelijk heel erg succesvol geweest in het veranderen van al die dingen dan. Maar ja, ik snap gewoon niet hoe dit niet kan doordringen. Ik snap gewoon niet hoe u niet kan zien dat de partijen die nu aan de macht zijn geweest, die partijen die al decennia aan de macht zijn, continu dezelfde keuzes maken en dat dat geen ongelukje is. En als u op ze gaat inpraten over, ja, misschien moeten we het niet doen, dat dat niet gaat gebeuren. Nou, heer Edmans. Het feit is, op dit moment verandert er niet veel. Sterker nog, we blijven in dezelfde kabinetsformatie zitten als we zaten. Dus er verandert heel erg weinig. Het enige spannende wordt nog het medisch-ethische verhaal. Wordt dat nog iets of gaat dat ook op dezelfde voet verder? Dus bij ons hoeft u niet te zijn om te kijken van waar zit het verschil. Wij willen graag veranderen, maar dan zullen wij denk ik nog groter moeten worden. En als ik het zo aanvoel, gaat de kiezer dat ook belonen. Dus wait and see, zou ik zeggen. Dank u wel. Dan geef ik het, dank u wel, meneer Eerdmans. Dan geef ik het woord aan de heer Van der Staaij van de SGP. CDA en ChristenUnie steun verdient. Ook voor de SGP is dat geen droomcoalitie. Ongetwijfeld zal zo'n nieuw kabinet met plannen komen als de formatie slaagt waar wij niet enthousiast voor zijn of zelfs ons stevig tegen zullen verzetten. Zoals bijvoorbeeld ook in de afgelopen periode dat het geval was. Bijvoorbeeld met de coronapas. Maar ik zeg er ook tegelijk bij, in een ingewikkeld en versnipperd landschap is het praktische wijsheid dat je zuinig moet omgaan met een coalitiemogelijkheid die in de praktijk beproefd is. En zeker zoveel moeizame formatiemaanden verder. Natuurlijk is een serieuze tegenwerping die vandaag al in allerlei toonaarden heeft geklonken, maar pas wel op voor nieuwe wijn in oude zakken. Laat de toeslagenaffaire en de roep om een nieuwe bestuurscultuur niet zien dat het roer om moet. En dat is zeker waar. Het is risicovol om een nieuwe wijn in oude zakken te doen. Dat is een Bijbels beeld. Want het probleem was namelijk van die oude wijnzakken dat ze na verloop van tijd hun elasticiteit verloren en kapot barsten, waardoor alle kostbare wijn verloren gaat en die zakken kapot. Dus wat is nodig? Veerkracht en elasticiteit. Voldoende flexibiliteit om ook de problemen, hardnekkige problemen, aan te pakken. Eigenlijk nemen we de problemen niet serieus genoeg als we denken dat nieuwe personen of nieuwe coalitiepartijen alles wel even beter maken. Terwijl het in werkelijkheid vaak om een diep ingesleten cultuur gaat die alleen met grote, langdurige inspanning en kleine stapjes daadwerkelijk te veranderen is. En ik zou daarom willen betogen, misschien is dat wat tegenstrijdig, maar juist als de bestaande coalitiepartijen door zouden gaan, zou dat in zekere zin de druk alleen maar groter maken om te laten zien dat er echt iets verandert. De cosmetische aanpassingen helpen dan niet meer. En daar liggen zeker opgaven als het gaat om de menselijke maat in de uitvoering, de andere omgang met het parlement. En ik ga ervan uit dat ook royaal de aandacht zal krijgen in de komende fase van de formatie. En het helpt tegen de arrogantie van de macht dat de meerderheid niet alleen in deze Kamer niet heel ruim zal zijn als het slaagt, maar dat er ook nog een meerderheid voor wetgeving in de Eerste Kamer nodig is. Dus ook voor het parlement blijft een taak weggelegd. Voorzitter, er liggen zeker kansen voor een korter richtinggevend regeerakkoord en meer ruimte voor met name de ministers om het hoe invulling te geven. Dat kan ook helpen voor de uitvoerbaarheid van plannen. Ik zeg er wel bij dat het tegelijkertijd niet meer dan redelijk is dat op gevoelige zaken, en dat is voor allerlei partijen anders, maar ook wij zouden zelf ook zeker met grote belangstelling kijken naar onderwerpen als medische ethiek en onderwijsvrijheid, dat daar heldere afspraken over worden gemaakt. De regering blijft ook bij initiatieven vanuit de Kamer, politiek en staatsrechtelijk, volledig medeverantwoordelijk als medewetgever. Dat kunnen we niet wegpoetsen. Voorzitter, tot slot. Toen het eerder vanavond ging in de bijdrage van mevrouw Kaag over roddelpraatjes en over kussens, in die combinatie, die bijzondere combinatie, schoot mij ineens een verhaal te binnen waarmee mij vroeger duidelijk is gemaakt om op onze woorden te letten. En ik dacht, dat ga ik toch nog even vertellen. Bij een zieke man kwam iemand langs dat hij het goed wilde maken, dat hij lastenpraatjes had verspreid over deze man. Wil je het goed maken, zei de zieke man, neem dan dit hoofdkussen vol veren en ga naar de kerktoren van deze stad en spreid die veren, stort ze uit over de hele stad en ga ze daarna allemaal weer verzamelen in dat kussen. Ja, maar dat kan natuurlijk helemaal niet, zei die man beduusd. Precies, zei die zieke man. Je kan het niet zomaar goed maken als je roddelpraatjes verspreidt. En wees daarom vooral voorzichtig met wat je zegt over anderen. Die les
van dit verhaal wil ik ons allen nog graag meegeven. Dank u wel. Dank u wel, meneer Van der Staaij. Dan geef ik het woord aan de heer Asserkamp van Denk. Vijf seconden? Vijf. Hier staat die vijf. Ja. De heer Asserkamp. Ja, voorzitter. Ik dacht dat u mij eens ging vertellen. Voorzitter, de huidige coalitie van de VVD, D66, CDA en de ChristenUnie gaat onderhandelen over een doorstart. En voorzitter, dat is geen goed nieuws. Dat is eigenlijk een dreigement. Een dreigement voor Nederland. Deze partijen, voorzitter, hebben de samenleving de afgelopen jaren veel pijn gedaan. Want bijna 10 maanden geleden moest dit kabinet van VVD-leider Rutte, D66-leider Kaag, CDA-leider Hoekstra en ChristenUnie Segers aftreden omdat het schandalig gefaald had. En ze speelden in al die jaren een vies en gemeen spel om dat falen toe te dekken. Liegen tegen de Kamer en informatie achterhouden. Zelden was er harder geoordeeld door de Tweede Kamer over het handelen van het kabinet. Ongekend onrecht, duizenden ouders en kinderen in de vernieling geholpen. Voorzitter, in de afgelopen maanden zagen we een enorm toneelstuk langs de inhoud, omdat ze weer uit wilden komen op hetzelfde kabinet. En nu, voorzitter, gaan Rutte, Kaag, Hoekstra en Segers door alsof er niets is gebeurd. Ja, zeiden hun spindokters, jullie moeten wel zeggen als je buiten staat dat het anders wordt. Voorzitter, politiek als wasmiddel. Dezelfde verpakking, dezelfde inhoud, dezelfde ellende. Maar hardop roepen dat het verbeterd is, dat het nu wel werkt. Want ze beloofden beterschap. Het zou allemaal anders worden. En voorzitter, Rutte, Kaag, Hoekstra en Segers vervielen dezelfde patronen. Want wat zagen we sinds die belofte voor een radicale nieuwe bestuurscultuur? We zagen de minister en de staatssecretaris die overstapten om geld te graaien bij een lobbyclub. Een staatssecretaris die duizenden euro's geld uitgeeft aan een landsadvocaat voor advies over een privézaak. We hebben ook nog een minister van Financiën die belastingontwijking tegen moet gaan, terwijl die zelf belicht in brievenbusfirma's in belastingparadijzen. En voorzitter, zijn excuus, ik wist het niet. Konden andere Nederlanders daar ook maar op terugvallen? Kaag en Bijleveld faalden hopeloos in zaken de Afghaanse tolken, voorzitter. Hun verweer, het was chaos, het ging allemaal zo snel, we wisten het niet. Voorzitter, Rutte 3 holt wekelijks van het ene naar het andere schandaal. En deze partijen, voorzitter, waren niet in staat om de fundamentele problemen in de samenleving op te lossen. 4 jaar VVD, D66, CDA en de ChristenUnie heeft het volgende opgeleverd. 100.000 woningen tekort. Het aantal daklozen is verdubbeld. 400.000 kinderen in armoede. De ouders uit de toeslagenmisdaad zijn nog steeds niet geholpen. En op deze manier gaat het tot Sint-Juttemus duren. En voorzitter, nu zeggen Rutte, Kaag, Hoekstra en Segers zeggen wij gaan het anders doen, voorzitter. En dan denk ik, ja, geloof je dat zelf, voorzitter? Maak dat de kat wijs. Politiek is geen wasmiddel. Zoveel woorden, zoveel excuses, zo vaak sorry. En aan het einde van de rit weet je wat de uitkomst is. Voorzitter, de VVD, D66, CDA en de ChristenUnie die samen regering gaan vormen. Dat is geen goed nieuws. En mijn fractie zal de politiek van deze partijen bestrijden hier in de Kamer. Tegen de uitholling van het toegang tot het recht. Tegen de onmenselijke wijze waarop dit kabinet omgaat met vluchtelingen. Voor betaalbare woningen. Tegen de armoede en voor een snelle en eerlijke afhandeling voor alle kinderen en ouders in de toeslagenmisdaad. Dank, voorzitter. Dank u wel, meneer Asserkamp. Dan geef ik het woord aan mevrouw Den Haan van de fractie Den Haan. En dan zou mijn voorstel zijn om na eerste termijn van de Kamer te schorsen voor een dinerpauze. En dan gaan we daarna door met de informateur en tweede termijn. Waarom ik dit meld? Omdat ik veel appjes krijg. Mevrouw Den Haan.
Ja, voorzitter, dank u wel. Allereerst ook dank aan de heer Remkes voor zijn inspanningen. En afgelopen woensdag op weg naar het formatiegesprek vroeg een journalist mij: weet je eigenlijk waarom je uitgenodigd bent? Want je hebt geen partij en maar één zetel. En op zich een logische vraag. Maar ik vertegenwoordig in de Tweede Kamer wel nadrukkelijk een belangrijke groep, namelijk de ouderen in Nederland. En ik ben betiteld tot het constructieve midden, iets dat ik als een compliment beschouw. En ik ga zeggen, voorzitter, wat ik ook woensdagochtend heb gezegd aan tafel. Ik vind het eervol om volksvertegenwoordiger te zijn, maar ik schaam mij soms ook. Ik schaam mij over hoe wij hier met elkaar omgaan. Ook ik vind het teleurstellend dat er nog steeds geen kabinet is. En ook ik vind dat we dingen echt beter kunnen doen. Maar wat er aan ten grondslag ligt, vind ik veel erger. Namelijk gebrek aan vertrouwen, gebrek aan waarden en normen en gebrek aan fatsoen. Afgelopen woensdag gaf de heer Remkes een aantal opties. Hij gaf aan dat een traditioneel meerderheidskabinet als ook een traditioneel minderheidskabinet niet meer tot de mogelijkheden behoorden. Een andere optie was nog wel denkbaar, een extra parlementair kabinet, op vele manieren in te vullen. En er waren veel vragen. Mevrouw Kaag schetste hoe zo'n extra parlementair kabinet er eventueel uit zou kunnen zien. En zij probeerde dit te verduidelijken aan de hand van het voorbeeld met richting de tennisclub. Zij vroeg daarbij wel expliciet om dit voorbeeld onder ons te houden, omdat er anders wellicht krantenkoppen zouden komen over de politiek als tennisclub in plaats van over de inhoud. En wat schetst mijn verbazing? U heeft het waarschijnlijk allemaal ook gezien. Precies dat komt er in de krant. En niet alleen dat. Maar toen ik terugkwam in het Tweede Kamergebouw, kwamen er vele journalisten mijn kamer in. En die wisten allemaal al precies wat er gezegd was in de bijeenkomst. En voorzitter, 9 politiek leiders, 1 informateur, 3 ambtenaren. En we zijn niet in staat geweest om de vertrouwelijkheid te waarborgen. En dat geeft mij in ieder geval een onveilig gevoel. En het is weer een voorbeeld, zoals er vandaag ook al een aantal andere voorbeelden zijn genoemd, waarmee we in ieder geval het vertrouwen van de burgers in de politiek zeker niet terugkrijgen. Voorzitter, het model dat mevrouw Kaag schetste getuigt van lef en politieke moed. Het is nieuw in de politiek, maar voor degenen die in maatschappelijke organisaties hebben gewerkt en in bedrijven, die weten dat het niet nieuw is, die kennen dat. Je hebt een inhoudelijk en een financieel kader, vervolgens ontwikkel je de inhoud verder naar programma's en plannen en dan ga je kijken wie er uitvoering aan gaat geven. En natuurlijk zijn er nadelen aan dit model. En die zijn voornamelijk te adresseren aan potentiële bewindspersonen. Het is namelijk niet vanzelfsprekend dat je, zoals dat wel eens met een dichtgetimmerd regeerakkoord, je beleid zomaar door de Tweede Kamer kunt halen. En het vergt dus hele goede, inhoudelijke, bekwame en stevige bewindspersonen die, minder onder invloed van de partijpolitiek, hun werk zullen gaan doen. En het vergt ook van deze bewindspersoon om in de oppositie al in een vroeg stadium te gaan praten over planvorming. Je zult op inhoud de meerderheid in de Kamer moeten halen en niet op de logische coalitiemeerderheid zoals we dat nu kennen. Er zijn in mijn optiek heel veel voordelen voor dat model. Een dun regeerprogramma met ruimte voor inbreng van buitenaf, ruimte voor de oppositiepartijen om zaken te agenderen. De inhoud is altijd leidend en geen enkele partij kan langs de zijlijn blijven staan. Van iedereen wordt een constructieve bijdrage verwacht. En door wisselende verbindingen zal het politieke debat zich meer en meer op de inhoud gaan toespitsen. Het mag duidelijk zijn dat dit model mijn voorkeur heeft. Maar welk model ook gekozen wordt, het kan alleen werken als je afspraken met elkaar maakt over de bestuurscultuur. Sterker nog, over de cultuur, over waarden en normen, kernwaarden en ook over fatsoensnormen. En dat, voorzitter, lijkt me nog een hele grote uitdaging. Maar aangezien ik van uitdagingen hou en ook een optimistisch mens ben, zet ik me daar graag voor in. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Den Haan. Dan geef ik het woord aan mevrouw Van der Plas van BBB. Mevrouw Van der Plas. Dank u wel, voorzitter. Even het papiertjes goed te leggen. Voorzitter en inwoners van Nederland. Allereerst dank aan de heer Remkes voor zijn eindverslag. BBB, PVV, SP, Bijeen, Forum voor Democratie, Denk en Partij voor de Dieren. Ruim 3 miljoen kiezers die namens de partijen waarop zij hebben gestemd niet hebben mogen meepraten over het vormen van een nieuwe coalitie.
Reden dat deze partijen op 7 september de voordracht van de heer Remkes als informateur niet hebben gesteund. Althans, zo lees ik het in het eindverslag. Want daar staat, vervolgens heb ik op woensdag 15 september tevens gesprekken gevoerd met de voorzitters van de fracties van Volt, de Groep van Haga, JA21, de SGP en fractie Den Haan, die de motie met mijn opdracht hebben ondersteund. Toen ik dit las, dacht ik, nou breek me de klomp. Want ook PvdA en GroenLinks stemden tegen de voordracht voor de heer Remkes. Maar die schoven dan wel weer aan de onderhandelingstafel. Ik snap die zin over het steunen van de motie dan ook niet en wellicht kan de heer Remkes mij duidelijkheid geven. Het niet steunen van de voordracht was voor mij een logische. Niet omdat ik geen vertrouwen had in de heer Remkes, maar omdat BBB een motie voor nieuwe verkiezingen steunde, gezien de zoveelste mislukking deze zomer. Vindt u dat logisch? Eerst stemmen voor een nieuwe informateur en vervolgens een motie voor nieuwe verkiezingen steunen. Ik niet. Kan de heer Remkes mij nou eens goed uitleggen wat precies de reden was om BBB en ook de andere genoemde partijen niet bij het proces te betrekken? En kan de heer Remkes dan ook uitleggen waarom wij uit de media moeten lezen wie wel en niet werden uitgenodigd? En graag ook uitleg over waarom de niet uitgenodigde partijen niet gewoon even een mailtje konden krijgen met daarin een toelichting op dat besluit. Of zijn er misschien partijen aan de onderhandelingstafel geweest die de heer Remkes hebben opgedragen of gevraagd de genoemde partijen niet uit te nodigen? Zo ja, welke partijen zijn het geweest en wat was hun reden daarvoor? Dan over het brede constructieve midden. Wat betekent dat eigenlijk, het brede constructieve midden? We weten dankzij de heer Remkes inmiddels wel wie de heer Remkes onder het brede constructieve midden schaart. Maar niet wat dat brede constructieve midden nou precies betekent. En hoe kwalificeert de heer Remkes die andere partijen dan? En wat is de onderbouwing van die kwalificatie? Ben je het brede constructieve midden als je je toekomstig coalitiepartner in een lezing afbrandt? Ben je het brede constructieve midden als je als partij een fluistercampagne begint over het vermeende dranggebruik van de heer Remkes? Ben je het brede constructieve midden als je een trouwe partner eerst uitsluit en die vervolgens bij Gods gratie weer wil toelaten omdat je eigen partij niet zo rooskleurig meer in de peilingen staat? Ben je het brede constructieve midden als je democratisch gekozen partijen met een achterban van 3 miljoen mensen met elk hun eigen zorgen en problemen populisten noemt? Ben je het brede constructieve midden als je continu lekt naar de pers en daarmee de Kamer keer op keer schoffeert? Ben je het brede constructieve midden als je slachtoffers uit het toeslagenschandaal kapot maakt en daarna nog jaren laat bungelen? Ben je het brede constructieve midden als je slachtoffers van de aardbevingsschade nog steeds niet de schade hebt betaald? Ben je het brede constructieve midden als je geheime adviezen laat maken over het afpakken van vergunningen van boeren als die niet snel genoeg ophoepelen? Ben je het brede constructieve midden als je een collega-kamerlid zodanig beschadigt dat hij met een burn-out thuis komt te zitten? Voorzitter, we zijn nu ruim 200 dagen verder sinds de verkiezingen. Er is een waslijst aan informateurs versleten en er zijn talloze gesprekken verder. Pas nu gaat er gesproken worden over de inhoud. Gesprekken tussen dezelfde partijen die in een kabinet zaten dat verantwoordelijk is voor het toeslagenschandaal en daarom aftrad. Partijen met mensen in wie Nederlanders minder vertrouwen hebben dan ooit. Partijen met twee partijleiders die het zelf niet eens kunnen opbrengen om zoiets bazaals als vertrouwen in elkaar uit te spreken. Daarom een laatste vraag aan de heer Remkes. Zeg eens eerlijk, hoeveel vertrouwen heeft u er eigenlijk zelf in? Dank u wel, mevrouw Van der Plas. Oh, er is een interruptie van mevrouw Simons van Bijeen. Ja, voorzitter. Ik wil mevrouw Van der Plas bedanken voor het feit dat ze Bijeen ook noemt in het rijtje van partijen. Maar Bijeen zit niet op het antwoord van de heer Remkes te wachten, want voor ons is het overduidelijk, en dat zal voor de heer Remkes ook zo zijn geweest, wij wilden niet uitgenodigd worden. Wij hebben geen enkele behoefte om onderdeel te zijn van een regering waar de VVD bij persoon van de heer Rutte de leiding aan geeft. Dus ik waardeer het enorm, mevrouw Van der Plas, maar ik wil de heer Remkes niet nodeloos op woorden jagen. Dank u wel. Mevrouw Van der Plas. Nou, dat zie het u. U weet, BBB sluit niemand uit en laat niemand vallen. Dus ook bij u niet. Maar ik laat het aan de heer Remkes over om daar antwoord op te geven dan. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Van der Plas.
precies verspreid of zo. Ja, ik weet het ook niet. Maar goed, het geeft wel het rommeltje aan in ieder geval. Dank u wel, mevrouw Van der Plas. Dan geef ik het woord aan mevrouw Simons van Bijeen. Dank u, voorzitter. 7 maanden alweer. 7 maanden van een wooncrisis die maar doorettert. 7 maanden geen stap dichter bij een oplossing voor de klimaatcrisis. 7 maanden COVID-wanbeleid. 7 maanden van een verziekte jeugdzorg. 7 maanden zonder gerechtigheid voor de gedupeerden in Groningen. 7 maanden van voortdurend onrecht voor ouders en kinderen uit het toeslagenschandaal. En na die 7 maanden zijn we dan hier. Terug bij dezelfde coalitie die is weggestuurd om 1 voorbeeld van schaamteloos racistisch overheidsbeleid. En wat moet je ermee? Wat moet je hier nou mee als woningzoekende in een door liberaal beleid verziekte woningmarkt? Wat moet je ermee als je cultureel ondernemer bent tijdens de coronacrisis? Wat moet je ermee als je gewoon niet meer kunt rondkomen? En wat moeten wij ermee als Kamer? Hoopvol vasthouden aan een belofte dat meer van hetzelfde op magische wijze zal zorgen voor een totaal ander resultaat. Nou, voorzitter, de tijd dat ik in sprookjes geloofde, die ligt echt al heel ver achter mij. En 1 ding wil ik toch wel duidelijk maken. Bijeen respecteert dat de kiezer heeft gesproken. Maar voorzitter, er is een groot verschil tussen rechtmatigheid en rechtvaardigheid. Tussen wat je volgens de spelregels mag doen en wat juist is om te doen. En doorgaan met dezelfde falende poppetjes is alles behalve rechtvaardig. Een niet-integere overheid, voorzitter, zorgt voor een moreel vervallen samenleving. 11 bewindslieden verlieten dit kabinet al. En in de afgelopen weken hadden er zo nog 4 bij kunnen komen. Het vertrouwen in de politiek is dan ook nog nooit zo laag geweest als vandaag. En hoe kan dat ook anders? Als dit is hoe onze volksvertegenwoordiging werkt, dan is het toch logisch dat wanhoop en cynisme de boventoon voeren. De polarisatie in dit land is het direct gevolg van dit gedrag. En aan het hoofd van dit alles staat nog altijd de man met de oneindige collectie petten. De man die hoofdverantwoordelijk is voor onstelbaar veel leed, talloze schandalen en ophef. Het boegbeeld van een systeem dat danst naar de pijpen van de vrije markt in plaats van naar de belangen van de burgers. Een demissionair minister-president die een motie van afkeuring met speelsgemak kan weglachen. Op naar het volgende foutje of een tactisch verloren herinnering. Rechtvaardigheid, voorzitter. De heer Rutte lapt het aan zijn laars en zijn partij staat het al een decennium toe. En vandaag hebben we dat opnieuw meegemaakt. Opnieuw verkiezingspraatjes mogen horen van de partijen VVD, CDA, ChristenUnie. Monden vol over nieuwe energie, frisse moed, hoop nu echt aan de bak. Ze hebben 7 maanden de tijd gehad om ons die hoop te geven, ons die hoop te gunnen, te laten zien dat het echt anders zou gaan. De heer Segers zei, de beloofde verandering kan alleen maar blijken uit resultaten, uit veranderd gedrag. Waar was dat dan de afgelopen 7 maanden in de demissionaire status tijdens een coronacrisis? Ik heb geen veranderd gedrag gezien en ik wil heel graag de vraag herhalen. En ik stel hem ook aan de heer Remkes. Waar moeten 17 miljoen Nederlanders de hoop op baseren dat deze beoogde coalitie voor een beter, gelijkwaardiger en rechtvaardiger Nederland zal zorgen? Voorzitter, ik denk aan al die miljoenen mensen die door bewuste beleidskeuzes van deze coalitie zijn gemarginaliseerd. Ik denk aan iedereen die slachtoffer was van ongekend onrecht dat hen is aangedaan door exact die groep mensen die nu opnieuw de macht naar zich toe weten te trekken. Voorzitter, hoe rechtmatig het ook is, rechtvaardig is het zeker niet. Dank u. Dank u wel, mevrouw Simons. Dan geef ik het woord aan de heer Van Hagen van de groep Van Hagen. Voorzitter, ik zou willen beginnen met een compliment voor de heer Remkes. Na een half jaar van politieke spelletjes en persoonlijke fetes had de heer Remkes er slechts 3 weken voor nodig om de verschillende partijen aan een verstand te peuteren dat het landsbelang veel groter is dan de afzonderlijke partijbelangen. En het is goed dat de dames en heren nu een kabinet proberen te vormen, want Nederland heeft een betrouwbare overheid nodig die weer normaal functioneert. De schemerzone waarin we ons bevonden sinds de val van het kabinet op 15 januari...
is onwenselijk voor onze democratie en een demissionair kabinet dat naar believen missionairs op belangrijke onderwerpen heeft weliswaar telkens de steun van de meerderheid, maar mist de democratische legitimiteit van een echt missionair kabinet. En de desintegratie van het huidige kabinet door vallende ministers is niet goed voor het belang van Nederland. Dus het is goed dat er nu weer zicht is op een stabiele regering. En wij steunen deze poging dus, maar met zeer gepaste tegenzin. Voorzitter, buiten het feit dat stabiliteit belangrijk is en het belangrijk is dat er een nieuw kabinet komt, is het wel vreemd dat precies dezelfde partijen met dezelfde mensen aan het roer komen te staan. Het is in elk geval een klap in het gezicht van alle gedupeerden in de toeslagenaffaire. En het is een nachtmerrie voor werkgevers die met afgrijzen het verschil zien tussen het bruto loon dat ze betalen en het netto loon dat werknemers ontvangen. En het is een drama voor ondernemers die de vennootschapsbelasting zien stijgen om te betalen voor verkeerde klimaatmaatregelen, voor massa-immigratie en de energiecrisis. En het is een drama voor mensen met ambitie die bereid zijn hard te werken voor een beter leven. En het is het einde van de vrijheid van het individu en de start van een nieuw soort collectivisme. Oude marxistische wijn in nieuwe zakken. En we hebben in de coronacrisis kunnen zien waar dit toe leidt. Lockdowns, een avondklok, vernederende mondkapjes, uitsluiting en medische apartheid. En daarom wil ik hierbij toch een beroep doen op de VVD en het CDA om de huid duur te verkopen. Om recht te doen aan de 81 rechtse zetels in de Kamer. Want anders worden het opnieuw 4 hele donkere jaren voor werkend Nederland. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, meneer Van Haga. Dan geef ik het woord tot slot aan de heer Omtzigt. Uitgang. Voorzitter, maandenlang horen we dat er gepraat wordt langs de lijnen van de inhoud en dat er inhoudelijk weinig verschillen zijn. Naar buiten toe zagen we een motie van afkeuring tegen premier Rutte. De wegen scheiden, maar kwamen snel weer bij elkaar. Een motie van afkeuring tegen minister Kaag. Segers die vergeleken werd met een geparkeerde, roestige auto. En Mariet Hamer die vertelde dat ze elke morgen eerst moest bespreken wie er nu weer in de kranten wat naast over elkaar gezegd had. Kussens, drankgebruik. Deze formatie ging over heel veel zaken die niets van doen hebben met de ernstige problemen van Nederland. We hebben na het toeslagenschandaal een nieuw sociaal contract nodig. Een nieuwe verhouding tussen overheid en burger. Niets daarvan kwam naar buiten de afgelopen 7 maanden. We hebben een wooncrisis waar jongeren geen woning kunnen vinden. Waar gescheiden mensen met geluk nog een plekje kunnen vinden in een caravan. En waar hebben wij het over? Houd toch op. En bestaanszekerheid wordt gedropt door partijen. Hoe dom. Voorzitter, het is knap van informateur Remkes dat hij deze partijen tot de orde heeft kunnen roepen en ergens door heeft kunnen dwingen. Maar dit wordt helemaal niets. Helemaal niets als ik zo kijk naar foto's van de heer Rutte en mevrouw Kaag. Ze zien eruit als een echtpaar waarvan de hele buurt weet dat ze gaan scheiden, maar ze weten het zelf nog niet. Als ze hier iets van willen maken, maak er dan echt iets vernieuwends van. Ga niet voor de functie elders. Zorg dat je op de plek blijft waar je gekozen wordt, zeg ik tegen de partijleiders. Dat is hier in de Kamer. En zorg dat er echt een nieuw kabinet zit met echt nieuw elan. Dat lukt niet met de mensen die er nu zitten. Wees eerlijk naar de afgelopen weken. Maak afspraken over de wooncrisis die afdwingbaar zijn. Hoeveel huurwoningen en hoeveel betaalbare koopwoningen gaan wij bouwen? Kom de afspraken over de bestuurscultuur na. Dat was toch een beetje het ontbrekende hoofdstuk van het huiswerk van de VVD en D66. En check op de uitvoerbaarheid van wetten. En laat ze nog een keer uw staatscommissierapport lezen. Voorzitter, de vraag aan Remkes. Heeft Segers gezegd dat het een vrije kwestie was of niet? Hoe gaat hij met de Eerste Kamer om? Is hij bereid om een speciaal gesprek aan te gaan over hoe er met burgers en de Kamer gesproken wordt? Door te spreken met een paar toeslagenslachtoffers, mensen die slachtoffer zijn van Groningen en UWV. En tenslotte, voorzitter, het moet me van het hart. De heer Koolmees heeft zich, net als de heer Rutte, mevrouw Kaag en de heer Hoekstra, niet bepaald netjes uitgelaten over Kamerleden. Ik zou er nog een keer wat over willen horen.
En ik zou ook nog graag een keer wat willen horen over zijn laatste brief als verkenner, waarbij hij alles ontkende dat er over een bepaald Kamerlid gesproken was. Dank u wel. Dat is wel handig om het even uit de weg te ruimen. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, meneer Omtzigt. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van de eerste termijn aan de kant van de Kamer. Ik schors de vergadering tot 10:30 en dan zal de informateur, de heer Remkes, de vragen beantwoorden die gesteld zijn.